Goedemorgen, dames en heren. Hartelijk welkom hier in Nunspeet bij de tweede voorrijdag, de tweede van 3. En voordat we van start gaan met de presentatie van vandaag, 43 jonge hengsten, geef ik het woord graag even aan de voorzitter van onze hengstenkeuringscommissie, Corrie Terpstra. Ja, goedemorgen. Welkom op de tweede voorrijdag. We hebben vandaag 47 hengsten die zich gaan presenteren onder het zadel. Er zijn 7 hengsten bijgekomen vanuit de herkansing. Die heeft plaatsgevonden op 17 juni. Deze hengsten gaan zich vandaag hier ook presenteren. Als hengstenkeuringscommissie en verrichtingsjury zijn we heel benieuwd naar de vorderingen en de progressie die we gaan zien vanuit de eerste voorrijdag naar de tweede. Na ieder tweetal zal er een korte toelichting door de hengstenkeuringscommissie worden gegeven aan eigenaren en trainers over de vorderingen. Het is duidelijk na de tweede voorrijdag nog geen einduitslag, maar een korte toelichting over de vorderingen van de afgelopen 2 voorrijdagen. We willen nu veel plezier wensen en ook succes aan ruiters en amazones en trainers en eigenaren. En vooral veel kijkplezier weer vandaag. Ja, dankjewel Corrie. En u ziet ook in de midden van de baan Johan Hamminga. Hij zal weer zorgen voor een goede begeleiding van onze ruiters en de paarden. We gaan ze aan u voorstellen. We zijn in groep 1 beland met de paarden nummer 5 en nummer 6. En nummer 5, dat is Wiebe D. Wiebe D is een zoon van Mathies uit Famke van der Terp. Een stermerrie van Marcus 491. Wiebe komt uit stam 43. Hij heeft een verwantschap van 18,45%. En fokker-eigenaar van Wiebe is J. van Dorp en E. van Dorp uit Schipluiden. En Wiebe wordt aan u gepresenteerd, dames en heren, door Shannon van Manen. En met nummer 6 is Wieberen AL. Ook een 3-jarige sterhengst, net als Wiebe. En Wieberen komt uit de merrielijn 25. Heeft een verwantschap van 18,8%. Een zoon van Herre 524. En zijn moeder is Rinsje L. En zij is kroonjuweel, sterpreferente prestatiemerrie van Beert 411. Wieberen is gefokt door H. Leijendekker uit Witmarsum en in eigendom van Tjalling de Boer uit Sint-Johannesgaan. En Wieberen wordt aan u gepresenteerd door Frank Carloos. Dames, veel succes. Ja, goedemorgen dames en heren. We gaan beginnen met de eerste groep. Ja, eerst even zo in de draf. Paar kleine schakelingetjes maken, dat ze een beetje kunnen wennen eerst. Good morning, ladies and gentlemen. A very warm welcome on this second presentation day. We'll present to you 43 young stallions this morning. And we start off with number 5 and number 6. And number 5 is Wiebe D. He's a 3-year-old star stallion from Merline 43. He has a kinship of 18.45%. Sired by Mathies 504, and his dam is Famke van der Terp. She's a star mare by Marcus 491. Wiebe is bred and owned by the family Van Dorp in Schipluiden, and he's presented to you by Shannon van Manen. And with number 6 you see Wieberen AL. Wieberen is also 3 years old, star stallion from Merline 25.
He has a kinship of 18.8%, and his height at withers is 1.63. Wieberen is a son of Herre 524, and his dam is Rinske L. She's a crown jewel, star preferent, prestatiemare by Beard 411. Wieberen is bred by A. Leijendekker in Witmarsum and owned by Challing de Boer in Sint-Johannesgaard. Wieberen is being presented to you by Franka Loos. And you hear the comments of Johan Hamminga, and Johan is our leader of the central examination, which will start in next September. Of dat tempo nog iets hoger ligt, is niet erg. Ja. Mooi. Keer weer een overgang terug. Braaf. Zo. Juist. Zo, een keer galopje, Franka. Braaf. Ja. Zo. Goed. Druk hem ook zo in de galop. Klein beetje voor je uit. Dat hij het hoofd net iets meer naar voren eruit krijgt. Daarheen. Ja, dat is beter. Dat is beter. Zo, ja. Goed. Oké. Keer weer draven. Keer op de andere hand. Ja, dat is wel mooi hoor. Dan drukt hij er net wat mooier tegenaan. Zo. Goed. Braaf. Even een keer stappen tussendoor. Even een keer ontspannen. Zo. Braaf. Ja. Juist. Dat is al beter, Shannon. Doe ook even een keer weer terug naar de draf. Even een keer stappen tussendoor. Dat ze even weer een beetje kunnen herstellen. Zo. Ja. En in de stap mooi naar voren door laten stappen. Dit werkt, Franka. Zo naar voren. Dat is mooi hoor. Zo er naartoe stappen. Juist. En je in de stap, zo in de wending blijven. Dan druk je ze mooi achter de hand aan. Dat ze mooi de lengte in het frame krijgen en de lengte in de pas. Ja, dat is goed. Zo ja. Zo leren stappen. Juist. Juist, dat werkt, Shannon. Dat goed leren. Daar begint hij de hals beter te laten zakken. Ja, mooi. Goed. Goed. Zo, nog één keer weer opnemen. Doen we zo een keer een rechter galopje. Eerst even een stukje draven. In de draf het tempo niet te hoog. Dat hij wel onder je kan blijven. Zo. Ja. Hals is daar beter, Shannon. Nou zakt hij al mooier er tegenaan. Zo kun je hem al mooier van je afkrijgen. Dat is goed hoor. Juist. Mooi. Ja. Goed zo. Dit frame. Ja. Ja hoor, dan ga daar eerst maar even een beetje in mee. Zo, dat hij dat opzoekt. Ja. Goed zo. Braaf. Ja. Dat werkt hoor. Zo er naartoe. Oké. Kijk. Zo, kun je weer draven. Zo krijg je al... Ja. Zo krijg je al meer rust erin, Shannon. Als hij de hals zo wat meer uitgelegd krijgt, dan krijgt hij ook wat meer lichaamsgebruik. Dat is mooi hoor. Zo krijg je hem er mooi naartoe. Keurig. Dat werkt, hè? Juist. En dan krijg je ook mooi recht naar voren er tegenaan. Oké. Keer weer stap. Zo. Juist. Mooi. En doorstappen. Blijf zo een keer wenden, dat ze in de stap mooi de hand kunnen volgen. Ja, dat.
Zo leren dat ze gaan marcheren. Zo. Juist. Ja. Ietsjes wegdrukken met je been nog, Shannon. Doorstappen. Zo doorstappen. Juist. Juist. Dat leren. Dat hij de hals daar mooi erin laat zakken. Goed. Ja hoor. Mooi. Oké. Ja. Ja, druk dat zo'n beetje naar voren. Ja, braaf. Ja, braaf. Goed zo. Oké. Zo de hand leren meenemen. Dan krijg je meer lichaamsgebruik. Ja, dat is goed. Mooi. Dames, dank jullie wel voor de presentatie. En tot zo. Dankjewel Johan voor de begeleiding van deze eerste groep. De kop is eraf en het betekent dat de verrichtingsjury die u samen even in overleg ziet met de HKC. Dat zijn Jos van der Wal, Gotien Sipsma. En de HKC, u hoorde Corrie Terpstra al, zij wordt aangevuld met Ellen van Gastel en Popke van der Meulen. En zij gaan even in overleg. En dat betekent dat straks de eigenaren van de hengsten een korte toelichting krijgen in de hoek van de baan over de verrichtingen van de hengsten. En dat neemt niet weg dat wij zo dadelijk doorgaan met groep nummer 2. En dat zijn de hengsten met nummers 14 en 22. Met dank ook aan onze ringmeester Pieter en Charlotte. Die zorgen voor een vlotte doorgang vandaag met de jonge hengsten. En u ziet met nummer 14 in de baan Wopke van Hillestedt-Ustegaard. Wopke is een 3-jarige sterhengst en een zoon van Johannes 484. En zijn moeder is Tjarda F. Hillestedt-Ustegaard, een stermerrie van Norbert 444. Wopke komt uit de merrielijn 25, heeft een verwantschap van 18,49% en is gefokt en in eigendom door Hessel Jan Oosterhof uit Soldroep in Denemarken. En Wopke wordt voor u gepresenteerd door Iris Wijnstra. En met de gele band, en dat is altijd de tweede hengst in de groep, is Walt van de Hargeweg. Walt is een sterhengst van 2023, een zoon van Auwert 514. En zijn moeder is Fenna K. en sterpreferente merrie van Dries 421. Walt komt uit de merrielijn 24. Hij heeft een verwantschap van 18,1% en zijn schofthoogte is 1,63 meter. Hij is gefokt door N.J.M. Kooijman uit School en in eigendom van Sjoerd Ruiter in Nijbeets en Rut Chic in Ely in Groot-Brittannië. En Walt wordt vanmorgen voor u gepresenteerd door Jelmer Ketelaar. And we continue with group number 2. In the meantime, you see the owners of young stallions go to the stallion committee to get some information about how the stallions are doing. With number 14, you see Wopke van Hillestedt-Ustegaard. Wopke is a 3-year-old star stallion, sired by Johannes 484, and his dam is Tjarda F. Hillestedt-Ustegaard. She's a star mare by Norbert 444. Wopke descends from mare line 25. He has a kinship of 18.49% and his height width is 1.65.
Bobke is bred and owned by Hessel-Jan Oosterhoff in Soeldrup in Denmark. And he is presented to you by Iris Wijnstra. And with number 22, you see Walt van der Hargeweg, also a 3-year-old star stallion. He's sired by Howard 514 and his dam is Fenaka. She's a star preferred mare by Dries 421. Walt is bred by the family Kooijman in Schorel and owned by Sjoerd Ruiter in Nijbeets and Rut Chic in Ely in Great Britain. Walt is presented to you by Jelmer Ketelaar. Schakelingetjes, een beetje terug en weer naar voren, dat je daar steeds wat meer grip krijgt op de ophoudingen en op het weer wegrijden. Dat je de aanleuning daardoor steeds wat steviger, dat is mooi Iris, naar de hand toe krijgt. Zo, juist dat werk. Mooi in dit tempo een beetje dan naar voren en weer terug en maakt dat iedere keer weer wat makkelijker in de hand. Dat hij dat mooi op gaat zoeken naar voren. Dat is mooi hoor. Zo er naartoe. Ja, mooi. Dan krijg je mooie schakelingen. Dan begint hij het achter mooi over te nemen. Dat werk, juist. En als je gaat stappen, direct zo naar voren uitschuiven. Goed hoor, dat werk. Juist. Dat is goed Iris. Zo er tegenaan. Ja. Mooi. Ook in dit tempo Iris. Dan hou je mooi in balans. Kan zo'n paard achter ook mooi overnemen. Kijk, dat is een mooie houding. Zo leren in balans te blijven en de hand op te zoeken. Juist. En dan kun je daarin eens een klein beetje aanzetten met je been. Of je dan net een beetje aan wil treden. Ja, dat werkt hoor. Braaf. En iedere keer weer een beetje zacht maken zo in de hand. Dat hij dat mooi opzoekt. Ja. Goed. Goed zo. Buitenkant erbij, Jelmer. Buitenkant. Ja, binnenhand weer een beetje weg. Juist. Geef hem daar een beetje ruimte. Dit frame, Iris, dat is een mooi frame. Als je hem er zo tegenaan hebt, krijg je een mooie verhouding in zijn lichaam. Goed. Kijk, dat werkt hoor. Oké. Doe maar even een keer rechter galopje, Iris. Ja, mooi, mooi. Eerst mooi een beetje volgen. Dat hij mooi een beetje naar voren, juist, daarheen. Zo drukt hij zich mooi naar voren, naar de hand toe. Daarheen hoor. Juist, dat is een mooi beeld. Zo krijg je mooi, het front krijg je mooi voor je. Ja, daar ja. En dan krijg je hem ook mooi open in de aanleuning. Zo, heel goed. Oké. Juist. Dat Jelmer. Juist. Daar tegenaan. Goed. Een keer weer draven. Zo, en dan in de draf eerst even weer terug. Dat ze een beetje rust vinden. Ja, en dan braaf. Iedere keer nog een beetje toestaan, Jelmer. Dat je de houding nog net iets langer kan maken. Dat die neus nog net iets meegaat naar voren. Ja, dat leren. Zo, oké. Dat is goed, Iris. Zo er tegenaan. Mooi, dat is mooi, Jelmer. Vooral dat laatste stuk op de korte zijde. Dan krijg je mooi open naar de hand toe. Zo. En in de stap, doorstappen. Dat ze echt op lengte beginnen te schrijden. Zo, dat werkt. Ja. Goed. Zo leren stappen, Iris. Braaf. Goed, doorstappen. Juist. Kijk. Ja. Goed, daar stappen. Zo de lengte in het frame. Ja.
Goed. Dat werkt hoor. Zo mooi loopt hij tegen de hand aan. Krijgt hij een mooie verbinding over de rug naar voren. Ja. Kom maar, kom maar. Een beetje bijdrukken nog, Jelmer, dat hij net de verbinding maakt naar voren. Dat stukje. Ja, dat stukje. Daar ja. Goed zo. En dan zakt die hals er vanzelf in. Krijg je vanzelf meer. Daar ja. Heel goed. Zo een keer op de linkerhand aandraven. Ja. Juist. En ook eerst even weer een paar kleine tempowisselingen. Dat je een beetje op kan vangen en weer weg kan drukken. Dat hij wel reageert op je ophouding. Ja, dat werkt, Jelmer. Braaf. Zo. Zo ernaartoe hoor. Ja. Goed. Ja. Ga maar mee, Iris. Zo. Daar naartoe. Goed. Zo. Ja. Zo, de buitenkant bijsturen, Jelmer. En aan de binnenkant een beetje makkelijk maken. Maar rechts een beetje bijdrukken. Dat hij je rechter schouder erbij houdt. Zo ja. Daar wordt je wending beter. Krijg je hem er makkelijker doorheen. Zo ja. Druk zo die rechterkant erbij. Binnenhand makkelijk. Juist. Dat werk. Zo. Zo erachteraan rijden. Goed, goed, braaf. Mooi. Ja hoor. Zo. Juist. Ja, daar naartoe, Iris. Laat die hals daar naar voren er naartoe zakken. Goed zo. Ja. Oké. Keer stappen. Braaf. En in de stap naar voren schuiven, dat hij direct de lengte pakt. Juist. En de ruimte. Ja. Zo doorstappen, Iris. Daar mag hij die activiteit daar ja, naar voren omzetten. Goed. Blijf een beetje wenden. Op de rechte lijn is dat nog moeilijker om dan erachteraan te drijven. Als je een beetje om je binnenbeen hebt, kun je hem nog iets makkelijker activeren. Dat hij net wat meer rek in de pas krijgt. Daar, daar, juist, juist. Daar een beetje helpen. Zo ja. De hals komt nou mooi vanuit de schoft. Laat hij er mooi in zakken. Nou, dan mag jij vanuit je been achter net een beetje aanvullen. Kun je hem net een beetje helpen. Kom. Juist, juist. Juist. Daar ja. Zie? Dat stukje werk. Dat je net iets meer rek en net iets meer paslengte erin krijgt. Zo is beter. Zo is beter. Juist. Dat werk leren. Goed. Goed. Braaf. Zo. Dus iedere keer, ook in de stap, Jelmer, zo net een beetje begeleiden. Door te wenden, door net een beetje de verbinding naar voren nog net wat constanter te krijgen. Ja. Daar naartoe. Kijk. Net contact dat hij, braaf, juist, dat hij daar zoekt naar jouw hand. Mooi. Mooi. Dat werken. Daar begint iets over de rug losser te werken. Zo, juist. Mooi. Zo trainen. Ja, oké. Ja, dat is goed hoor.
Zo. Juist. Ook deze dame en heer worden bedankt voor de presentatie van jullie hengst. Zo is het mooi ontspannen. En dan leer die paarden mooi dat je ook met je hulpen er beter bij kan. Braaf. Graag gedaan. Zo doen ze een goede ervaring op. Met dank aan Iris en Jelmer. En zij bedanken Johan ook even voor de fijne begeleiding van de jonge hengsten. Wij vervolgen het programma met groep nummer 3. En dat zijn de hengsten met de nummers 3 en 16. In ons ochtendprogramma gaan wij 8 groepen aan u presenteren. En aan het middagprogramma, of tenminste het tweede gedeelte van de ochtend, zeg maar, tot en met groep 22. En de hengst met nummer 3 ziet u binnenkomen. En dat is Zege Wietske van het Koetshuis. Een 3-jarige sterhengst van Ulbe 506. En zijn moeder is Wietske van de Hinderweide. Een stermerrie van de Karst 362. Zege komt uit de merrielijn 115. Heeft een verwantschap van 16,62% en een schofthoogte van 1,61 meter. Hij is gefokt en in eigendom bij J.B. Stienstra in Bemmel. En hij wordt aan u gepresenteerd door Ela Okkema. En de tweede hengst in deze groep is de hengst met nummer 16. En de hengst met de nummer 16 is Wouw van Vriesburg. Wouw is een 3-jarige sterhengst van Wolter 513. En zijn moeder is Doutsen van de Spokendam. En Doutsen is een stermerrie van Johannes 484. Wouw komt uit merrielijn 25. Heeft een verwantschap van 17,27% en een schofthoogte van 1,60 meter. Wouw is gefokt en in eigendom van Bert Elzinga en Anja Roos uit Nijenholpade. En hij wordt aan u gepresenteerd door Margot Pirovano. Succes! We continue the program with group number 3. That's the stallions with the numbers 3 and 16. Number 3 is Zege Wietske van het Koetshuis. He's a 3-year-old stallion sired by Ulbe 506. And his dam is Wietske van de Hinderweide. And she's a star mare by Karst 362. Zege Wietske is from mareline 115. He has a kinship of 16.62%. And his height with us is 1.61. The stallion is bred and owned by J.B. Stienstra in Bemmel, and he is presented to you by Ela Okkema. And with number 16,
You see the stallion Wow van Friesburg, also 3 years old star stallion, sired by Walter 513, and his dam is Doutzen van de Spokendam, and she's a star mare by Johannes 484. Wow descends from mare line 25. He has a kinship of 17.27%, and his height at Widders is 1.60. Wow is bred and owned by Bert Elzinga and Anja Roos in Nijenholtpade, and he is presented to you by Margot Pirovano. Hier eerst wat meer om jouw binnenbeen. Ja, een beetje inwerken met je rechterbeen. Juist, ja, dat werkt. Goed zo. En Margot, doe maar rustig een keer wat van die kleine schakelingetjes, een keer opvangen. Ja, en dan een keer weer wegdrukken. Dat hij leert op jouw ophouding te gehoorzamen. Zo, dat is wel mooi hoor. Zo er maar rustig tegenaan. Ja, niet korter. Dat je hem iedere keer met je hand een beetje naar voren begeleidt. Ja, dat je daar wat makkelijker nog naartoe kan. Rechterbeen erbij. Ja. Zo. Juist. Ja, braaf. Goed. Tempo even weer, een keer weer in volte, Ela. Pak rustig een keer weer een wending. Zo gauw jij voelt dat het paard het tempo van jou overneemt, dan begin je te wenden. Want in een wending komen ze altijd terug. Kijk, dus dan heb jij weer de controle. Dat is belangrijk. Dat je hem iedere keer weer opvangt. Zo is goed. Kijk, zo krijg je het makkelijker naar de hand toe. Mooi. En dan kun je ook een keer in je hand een beetje ontspannen. Dan hoef je niet tegen te houden. Dit is mooi. Heel goed. En weer wenden. En weer wenden. Rechterbeen. Juist. Precies. Maak het jezelf ook niet te moeilijk. Zo. Ja, precies. Om je rechterbeen zo mooi een beetje blijven wenden. Dan krijg je het veel. Kom maar, kom maar. Ga maar rechtsaf. Ga maar rechtsaf. Daar niet naar laten kijken. Precies. Kijk, eerst zien dat je hier een beetje aansluiting krijgt met het paard. Ja, zo. Blijf zo maar een beetje wenden. Goed gedaan. Daar, ja. Deze kant. Hier, deze. Juist. Juist. Goed gedaan. Kijk, zo kom je altijd aan de gang. Braaf. Mooi. Daar naartoe hoor. Ja. Mooi. Even een keer weer een overgangetje terug. Even een keer een paar pasjes even stappen. Zo. En als je stapt, zo doorstappen Margot, dat je die neus zo vooruit drukt. Ja. Ja, geef maar een beetje teugel. Ela, geef maar mee. Geef niks, geef maar mee. Ook al doet hij eerst even een keer een half drafpasje, is niet erg. Als je de lengte opzoekt, wordt het vanzelf beter. Goed zo, goed zo. Daar, ja. Daar naartoe hoor. Ja, mooi. Een keer weer aandraven. Dan pak je eerst even een grote volte Ela daarachterin. Dat je een beetje om jouw rechterbeen, dat je met je rechterbeen, ja, daar net mooi een beetje in kan werken. Ja, zo doorrijden. Nou krijgt hij al een beetje meer door rechts houding. Zo, ja. Ga daar rustig in mee. Zo. Goed zo. Kijk. Daar zakt die hals er beter in. Daar wordt jouw invloed groter op het paard. Rechts een beetje bijdrukken. Mooi. Zo een keer voorbereiden voor een galopje, Margot en Ela. Juist. Ja, doe maar kalm aan. Oh, braaf. Neem rustig even weer terug, Ela. Je hebt tijd. Je hebt tijd. Doe maar kalm. Zo. Braaf. Eerst even weer op een. Zo. Goed zo. Mooi. Kijk. Zo eerst, Ela. Hè? Zo even de tijd nemen. En dan kom je vanzelf in de hoek waarvan je zegt, oké, daar leg ik even mijn buitenbenen achteren. Voorzichtig met de hulp. Ja. Ja, hebbes. Zo, ja. Wend nu maar af. Wend maar af. Juist.
Juist, kom maar. Goed zo. Zo, ja. Goed zo. Goed gedaan. Zo. Dat werkt. Juist. Oké. Zo. Ja. Wend maar weer af. Kom maar naar rechts. Kijk. Zo kom je er vanzelf doorheen. Keer weer draven. Goed gedaan. Zo. Ela, je moet maar denken, wie niet sterk is, moet slim zijn. Dus iedere keer zo'n beetje wenden, beetje, ja. Want daar ben jij namelijk sterk. Als je hem vaak even afwendt en die hals een beetje erin laat zakken, dan wordt jouw invloed steeds groter. Mooi. Dit werkt Margot. Net ietsjes er meer tegen aandrukken Margot, dat je het hoofd nog net iets meer, nou daar ja, dat je het hoofd daar nog net iets mooier stil tegenaan krijgt. Dan heb je net iets meer drang naar voren. Een keer hand veranderen. Zo ja, dat is goed Ela. Zo ja. Een keer op de andere hand, Ela. Zo. Kalm, een keer weer opvangen. Op de wand kun je een beetje terug laten komen. Zo. Juist. Kom maar een keer met binnenbeen, zo Margot. Druk daar maar eens een keer tegenaan. Ja. Dat werkt. Goed zo. Juist. Dat scheelt er op die volte Ela. Dat scheelt een stuk. Zo. Mooi. Deze verbinding Margot. Niet ronder hè. Dat die daar mooi tegenaan gereden wordt. Juist. Keurig. Zie Ela? Daar heb je het hè. Nou krijg je het dan voor elkaar. Zo ja. Dat werkt. Goed. Denk maar een keer weer aan een galopje. Even de tijd nemen hè. Als jij straks achter in de hoek komt Ela, dan kun je hem zo een keer met buitenbeen achter de singel. Help je hem een beetje. Klaar. Het is al klaar. Zo ja. Zo ja. Dat werkt. Goed. Goed. Juist. Wenden. Wenden. Ja. Zo. Goed. Juist. Daar naartoe Margot. Juist. Daar naartoe drukken. Vanuit je linkerbeen help je hem een beetje. Zo ja. Goed. Oké. Oké. Daar ja. Zo. Goed zo. Juist. Laat hem daar ook een beetje zakken in de draf nog. Een beetje naar voren. Daar ja. Ja. Oké. Goed. Juist. Ook in de draf Ela een beetje opvangen dat hij niet te hard loopt. Zo. Oké. Oké. Dit tempo. Juist. Dat is meer van jou. En een keer weer naar de stap. Ja, dat is mooi. En dan gelijk weer doorstappen. Blijf een beetje in de wending en laat ze doorstappen. Ja. Laat maar stappen. Ja, braaf. Door, door, door. Geef nog een beetje teugel, dat hij nog een beetje lengte in de hals maakt, Ela. Doorstappen. Zo. Dat mag ook. Dat leren. Dat hij echt aan het marcheren komt. Goed hoor. Goed. Dat leren. Juist. En dan, als je hem zo net een beetje aandrukt, zakt die hals er straks vanzelf beter in. Goed. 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 Oké. Ja hoor. Zo doorstappen, Ela. Doorstappen. Zo, ja. Goed gedaan. Mooi. Ook deze dames bedankt voor jullie presentatie. Zo, ja. Dus vooral als je rechtsom werkt, ook thuis, een beetje meer met je rechterbeen komen. Wordt net iets makkelijker. En geef hem de ruimte in de hals. Dan wordt de invloed van jou veel groter. Wij zijn niet sterk genoeg, Ela, om ze vast te houden. Dus train nog lekker even een stukje door. Succes.
En dat was de presentatie van groep 3. Ela en Margot, bedankt. We vervolgen het programma met groep nummer 4, dames en heren. En dat zijn de hengsten met nummer 13 en 18. En de eerste hengst die in de groep de baan in komt, die heeft een ruiter met de oranje band. Dus aan die oranje band kunt u herkennen welke van de hengsten de eerste is in de groep. En in deze groep is dat nummer 13. En dat is Willem van Stalherven. Willem is 3 jaar, een sterhengst van Herre 524. En zijn moeder is Trix van Stalherven. Zij is een stermerrie van Wikke 404. Willem komt uit de merrielijn 25. Hij heeft een verwantschap van 18% en een schofthoogte van 1,63 meter. Hij is gefokt door Mirella van Leeuwen uit Afferden en in eigendom van Mirella en André de Grauw uit 's-Hertogenbosch. En Willem wordt aan u gepresenteerd door Shannon van Manen. En met nummer 18, dat is dus met de gele band, dat is de hengst Wout van het Lansink. Wout is ook 3 jaar, sterhengst van Mijnte 490. En zijn moeder is Guusje van het Lansink, een ster dubbel A-merrie van Omer 493. Wout komt uit merrielijn 103. Hij heeft een verwantschap van 17,59% en een schofthoogte van 1,66 meter. Wout is gefokt en in eigendom van Rinus en Carla Lohman uit Zwichtelte. Hij wordt aan u gepresenteerd door Franka Loos. Franka en Shannon, veel succes met jullie presentatie. Here you see group number 4, and that's the stallions with numbers 13 and 18. And 13, you recognize it when with the orange band on the upper arm, and that's Willem van Herven. Willem is a 3-year-old star stallion, sired by Herre 524, and his dam is Trix van Stalherven. She's a star mare by Wikke 404. Willem descends from mareline 25. He has a kinship of 18% and his height with us is 1.63. Willem is bred by Mirella van Leeuwen in Afferden and owned by Mirella in combination with André de Grauw in 's-Hertogenbosch. Willem is presented to you by Shannon van Manen. And with the number 18, you see Wout van het Lansink. Wout is a star stallion, also 3 years old, sired by Mijnte 490. And his dam is Guusje van het Lansink. She's a star double A mare by Omer 493. Wout is from mareline 103. He has a kinship of 17.599%, and his height with us is 1.66. He is bred and owned by Ridus and Carla Lohman in Zwichtelte, and he's presented to you by Franka Loos.
een beetje te wenden. Dat je hem ook in de teugel een beetje toe kan staan. Braaf. Zo. Ja hoor, braaf. Dat werkt. Mooi, braaf. Dat scheelt als je hem een paar keer af laat wenden, een keer een volte pakt en de binnenhand een klein beetje mee naar voren. Zo. Juist. En als je voelt dat hij te veel aanvalt, nou dan wend je een keer af en doe even een keer stap en dan weer aandraven. Dat hij van binnenuit een beetje rustiger wordt. Zo, ja, precies. Goed. En dan even de hand weer weg, even dat hij in de mond even weer wat makkelijker. Zo, juist. En dan draaf je weer aan. Dat scheelt. Als je dan even de druk van de ketel laat lopen. Goed zo. Juist. Zo eerst even opbouwen. Braaf. Ja, goed zo. Kijk, dat werkt, Shannon. Braaf. Ja. Hij wil. Braaf. Dus, zo. Goed. Ja, deze houding, Franka. Zo komt hij mooi op lengte er tegenaan. Zo. Juist. Mooi. Hij zakt er al beter in, Shannon. Wordt al gemakkelijker. Zo, ja. Dit werkt hoor. Zo een beetje om jouw binnenbeen. Daar naartoe laten zakken. Ja, goed zo. Juist. Zo. Juist. Braaf. Oké. Een keer een galopje meenemen. Braaf. Juist. Deze houding is wel mooi, Franka. Hij staat mooi open in de hals er tegenaan. Ja. Braaf. Zo, ja. Goed. Ja, en dan met je binnenhand weer een beetje mee. Als je de bocht om bent, ja, daar kun je je binnenhand weer een beetje openen. Shannon, dat hij iets makkelijker nog de hals erin laat zakken. Zo. Juist. Dat werkt hoor. Ja, mooi. Oké. Braaf. Ja. Goed. Een keer weer draven. Zo. Juist. Nou wordt hij beter in de hals, Shannon. Nou kan hij al makkelijker, kan hij kwijt aan de voorkant. Zo, ja, dat werkt hoor. Goed. Een keer hand veranderen. En even een keer weer stappen. Zo, ja. En nou druk hem een beetje aan dat je ook in de stap doorschakelt naar voren. En die neus een beetje meeneemt naar voren. Daarheen stappen. Ja, daar naartoe stappen. Goed zo. Juist. Door. Ja, nog een beetje naar voren, Shannon. Nog een beetje, hij zoekt er nog een beetje. Maar als jij het nog net iets meer naar voren drukt, wordt dat vanzelf meer, krijgt hij de rechter naar voren tegenaan. Kijk, dit werkt. Dat hij echt een beetje doorleert. Dat, door. Zo ja, daardoor naar voren. Kijk, daar komt het. Zo, nou, dan laat hij de hals beter los. Zakt hij er beter in. Krijg je ook wat meer ruggebruik. Goed, kijk, dat stukje werk hoor. Mooi, daar begint hij te volgen. Hij begint te zoeken van, hé, mag ik die kant op? Ja, dat mag. Dat mag. Kijk. Goed zo. Daar komt het aan. Goed gedaan. Oké. Nou, draaf maar weer aan. Dus zo opbouwen. Braaf. Zo. Ja. Zo. Iedere keer in je hand een beetje zoeken van, oh ja, kan ik het een beetje kwijt? Kan ik het een beetje meegeven? Ja, dat kan. Zo ja,
Dat werkt, Franka. Daar stap je mooi achter de hand aan, over de rug. Dat werkt, juist. Daar krijg je lichaamsgebruik. Goed zo. Oké. Draag nog een keer weer aan, Franka. Zo. Braaf. Ja. Nou komt er al wat meer controle en wat meer rust in. Shannon, dat is goed. Zo krijg je die hals makkelijker van je af. En dan krijg je ook wat makkelijker grip op het lichaam. Zo. Ja. Zo, ja. Daar naartoe. Ja. Zo is beter. Dat is beter. Mooi. Dit werkt. Franka, juist. Iedere keer een beetje opvangen, Franka, en dan achter een klein beetje helpen, dat hij net ietsjes meer aanzet. Ja. Ja, dat. Kijk, en dan, ja, zo. Dat werkt. Mooi. Zo krijg je hem goed in de aanleuning en dan achter net een tandje erbij. Zo, op dat plekje, juist. Zo aan het werk. Ja. Goed. Braaf. Oké. Doe maar een keer aangalopperen, Franka. Makkelijk. Zo, ja. Laat maar gaan hoor, Shannon. Dat is goed. Braaf. Dat werkt. Zo. Mooi. Oké. Nou kan hij zijn energie kwijt, Shannon. En nou kun jij de hand ook een beetje kwijt. Want nou wordt het vanzelf rustiger hoor. Braaf. Zo ja. Goed zo. Juist. Mooi. Dat werkt, Shannon. Nou zakt je hals er beter in. Ja. Goed. Oké. Braaf. Mooi. En stappen, hè. Schuif hem weer weg naar voren en leer hem stappen. Leer hem weg te drukken. Braaf. Zo, ja. Goed. Mooi. Zo ernaartoe, Franka. Ja, dat. Juist. Dat stukje, ja. Zo. Dat werkt. En weer doorstappen. En ruim naar voren. Zo doorwerken. Ja, braaf. Ja, zo. Precies. Geef nog een beetje teugel, Shannon. Geef hem nog een beetje ruimte. Ja, zo stapt hij goed. Zo. Daarheen. Juist. Zo stapt hij goed. Mooi. Dat werkt, hè, Shannon? Nou zakt je hals er beter in. Krijg je het mooier op lengte er naartoe. Dat stukje werk, hoor. Mooi. Dan komt hij ook beter onder jou. Kun je er ook beter bij. Zo, ja. Goed gedaan. Laat maar stappen. Juist. Goed. Nou werd hij mooi ontspannen. En dan kan je die hals een beetje mooier op lengte. Dan kun je iets makkelijker ook achteraan rijden. Goed hoor. Zo laten stappen. Echt een beetje doorschuiven in de stap. Zo. Ja. Oké. Dames, heel hartelijk dank voor de presentatie. Met dank aan Shannon en Franka voor de presentatie van deze twee hengsten uit groep 4. En u ziet de eigenaren die melden zich bij de verrichtingsjury en de HKC
zodat ze een toelichting krijgen op de verrichtingen van hun hengsten. Een oordeel valt er nog niet, daarvoor wachten we nog op de derde voorrijdag. En daarna zal bekend worden welke jonge hengsten doorgaan naar het Centraal Onderzoek. En wij vervolgen met groep 5. En u ziet binnenkomen de eerste van groep 5, dat is nummer 19, Jip van Dulven. Jip is een 3-jarige sterhengst van vader Oelbrand 502. En zijn moeder is Janneke van Dulven, model, preferent, prestatie, AA, dochter van Tjalke 397. Jip komt uit de Merrylijn 10, heeft een verwantschap van 17,88% en een schofthoogte van 1,66 meter. Jip is gefokt en een eigendom bij Gabrielle van Tilborg uit Wijk en Aalburg. En hij wordt aan u gepresenteerd door Iris Wijnstra. En met nummer 21 ziet u Inse RV. Inse is een 3-jarige sterhengst van Tjebbe 500. En zijn moeder is Nienke RV, sterpreferent, dochter van Harmen 424. Inse komt uit de Merrylijn 110. Hij heeft een verwantschap van 18,01% en een schofthoogte van 1,62 meter. Hij is gefokt door BT van der Meulen-Veenje uit Garijp en in eigendom van Harm de Jong en Jikke van der Zijp in Oude Haske. En Inse wordt aan u gepresenteerd door Jelmer Ketelaar. Dus Jelmer en Iris, veel succes met de presentatie van Jip en Inse. And here you see group number 5 with the stallion numbers 19 and 21. And number 19 is presented to you by Iris Wijnstra. And she has the yellow band. That's number 19 is Jip van Dulven, a 3-year-old star stallion, sired by Oelbrand 502, and his dam is Janneke van Dulven. She's a model preferent prestatie AA mare by Tjalke 397. Jip descends from Merlijn 10. He has a kinship of 17.88% and his height at Widders is 1.66. Jip is bred and owned by Gabrielle van Tilborg in Wijk en Aalborg. And the other stallion is number 21. He is presented to you by Jelmer Ketelaar. And Jelmer has the orange band on his upper arm. Number 21 is Inse RV, also 3-year-old star stallion. Descends from Merlijn 110. He has a kinship of 18.01% and his height at Widders is 1.62. Inse is a son of Tjebbe 500 and his dam is Nienke RV, star preferent by Harmon 424. Inse is bred by BT van der Meulen-Veenje in Garijp and is owned by Harm de Jong en Jikke van der Zijp in Oude Haske.
groep 5. Iris en Jelmer. Draag ons rustig aan. Zo. Doe maar linksom beginnen, Jelmer. Juist. Dat werkt, Iris. Gewoon zo. Mooi recht naar voren. Juist. Zo sturen tussen je been. Als je een beetje naar binnen wil, druk je een klein beetje met binnenbeen bij. En iedere keer in je binnenhand weer een beetje openen, dat hij de lengte zoekt. Ja, braaf. Zo. Kalm. Juist. Goed. Dat is wel mooi, Jelmer. Niet korter. Klein beetje helpen met buitenbeen, dat hij makkelijk de bocht omloopt. Dat je niet te veel aan de binnenteugel de wending moet rijden. Ja, daar zoekt hij het mooi op. Zo sturen tussen je been, daar naartoe. Ja. Juist, dat werkt, Iris. Daar wordt hij makkelijker in de hals. Zo. En dan ook in tempo af en toe even weer een beetje terugnemen. Dat je iets makkelijker paard onder je krijgt. Zo, braaf. Juist. Ja, geeft niks, geeft niks. Zo, braaf. Zo, ja. Dat opzoeken. Zo, iets rustiger nog, Jelmer. Iets rustiger in tempo, juist. Dat hij iets makkelijker nog zijn balans kan vinden. Ja, zo. Juist. Goed gedaan. Juist. Oh, braaf. Dat werkt, Iris. Makkelijk. Gemakkelijk aan de voorkant. Juist, daar de hals naartoe laten zakken. Ja. Bereid er maar een keer voor een galopje, Iris. Zo, ga maar mee. Ga eerst maar even mee, dat hij zich in de hals nog een beetje makkelijker naar voren, ja, erin laat zakken. En dat die galop dan eerst nog wat groter is niet erg. Maar laat die hals een beetje dalen, dan stelt hij zijn lichaam beter open voor jouw hulpen. Goed, dat werkt. Juist. Dat is beter, Jelmer. Nou had je die buitenkant mooi opgesloten. Dan kan hij makkelijker doorspringen in zijn binnenachterbeen. Zo, ja. Ja hoor, dat werkt. Zo ernaartoe. Geeft niks, Jelmer. Gewoon om doorrijden. Juist. Dat strijk jij zo alweer glad. Ja, mooi. Oké. Braaf. Zo. Oké. Even een keer weer stappen. Even een keer weer een beetje verlengen in het frame. Zo, een beetje rust inbouwen. Ja, goed zo. Daar, ja. Juist. En doorstappen. Juist. Dat werkt. Ja, een beetje uitschuiven. Een beetje doorstappen. Kom maar. Kom maar. Ja. Dat. Druk die neus nog een beetje weg. Stap er nog iets meer achteraan. Ja, dat werkt, Iris. Zo. Zo mag je hand veranderen. Juist. Zo leren stappen. Daar naartoe. Ja. Juist. Dat is goed, Jelmer. Zo komt hij meer aan het marcheren. Goed. Dat werkt hoor. Ja. Zo, stap door, stap
Zo door. Ja, stap door. Druk hem daar weg, dat hij niet opkrult. Ja, dan tik een keer weg met het been. Weg daar. Juist, dat hij die kant op gaat. Ja, zo. Oké. Zo, draaf maar weer aan. Ja. Zo is de hals wel mooi, Elmer. Zo er naartoe, hoor. Ook in tempo niet te groot, niet te hoog tempo, dat hij... Braaf. Zo ja, deze rust erin houden. Dat is mooi. Juist. Zo gauw een paard zich aantikt, is hij te veel voorover uit balans. Dus dat tempo rijden, waarbij hij het voorbeen ook eerder weer weg kan krijgen. Dus als hij in evenwicht is, dan kan hij het voorbeen beter wegkrijgen. Dit. Zo ja. Daar naartoe. Oh. Nog een keer weer een beetje toestaan in de hand, Iris. Beetje meer lengte maken in de hals. Zo, juist. Een keer weer aan galopperen. Neem rustig de tijd voor de overgang. Zo, juist. Iris, dat is beter in de hals. Dat je hem net een beetje meer ruimte geeft. Ja. Dat is een goede houding, Jelmer. Ja, braaf. Ja, doe maar. Zo, ja. Juist, daar tegenaan. Kijk. Deze houding, Jelmer, dat is goed. Zo er tegenaan. Ja. Goed zo. Mooi. Ja. Sta maar toe, Iris, want dat kan nou wel. Hij begint nu al een beetje onder jou te komen, dus dan kun jij de hand een beetje makkelijker mee daar achteraan drukken. Zo, ja. Dat werkt. Ja. Goed. Zo. Kun je weer draven. Goed. Mooi. Dat is mooi, Iris. Goed gedaan, hoor. Zo, ja. Kijk. Dit tempo, Jelmer. Niet hoger. Hier kan hij het mooi bijbenen. Zo, ja. Dat is belangrijk. Zo, dat tempo. Zo krijg je de rust erin en de ontspanning erin. Juist, Iris. Daar mooi achteraan. Goed zo. Ja. Oké. En een keer weer stappen. Juist. Mooi. Dat is een mooi stuk, Jelmer. Heel goed. Kijk. Daar zoekt hij het mooi op. Ja. En doorstappen, Iris. Zo leren stappen. Zo leren dat hij aan het schrijden komt. Dat hij naar voren. Ja. Ja, dat. Ja, precies. Dat. Zo, ja. Mooi. Zo doorstappen, Iris. Ja, dat. Doorstappen. Ja, goed zo. Juist. Daar begint hij mooi te ontspannen van boven. Jelmer. Ja, daar krijg je deining in de bovenlijn. Juist. En dan komt hij aan het marcheren. Ook Iris en Jelmer, heel hartelijk dank voor de presentatie.
En bedankt aan Iris en Jelme voor de presentaties van Jip en Inse. Dat was groep 5, dames en heren. En wij vervolgen met groep 6. En dat zijn de hengsten met de nummers 4 en nummer 1. En u ziet met de oranje band binnenkomen nummer 4. Dat is Wodka van de Sonnelediek. Een 3-jarige sterhengst van Tiemen 503. En zijn moeder is Famke BL, een stermerrie van Marcus 491. Wodka die komt uit merrielijn 10. Heeft een verwantschap van 18,13% en een schofthoogte van 1,65 meter. Hij is gefokt en in eigendom van Jacobus en Brenda Eppinga uit Sondel. En Wodka wordt aan u gepresenteerd door Mette Marit Eppinga. Ja. En met nummer 1 ziet u Wietse W. Ook 3-jarige sterhengst van Wieboud 511. En zijn moeder is Fleur Oet-Olle Kloosterveen, model sportmerrie van Maaien 440. Wietse komt uit merrielijn 28, heeft een verwantschap van 17,2% en een schofthoogte van 1,61 meter. Hij is gefokt en in eigendom van de familie Weidenaar uit Buitenpost. En hij wordt aan u gepresenteerd door Harmina Holweda. Met de Marits en Harmina veel succes met de presentatie van deze hengsten. And we continue the program with group number 6. And that's the stallion with number 4 and the stallion with number 1. Number 4 is Wodka van de Sonnelijke Diek, 3-year-old star stallion by Tiemen 503. And his dam is Famke BL. She's a star mare by Marcus 491. Wodka descends from mareline 10. He has a kinship of 18.13% and his height at withers is 1.65. Wodka is bred and owned by Jacobus and Brenda Eppinga in Sondel and is presented to you by Mette Marit Eppinga. And with number 1 you see Wietse W. Also 3 years old, star stallion by Wieboud 511. His dam is Fleur Oet-Olle Kloosterveen. She's a model sport mare by Maaien 440. Wietse descends from mareline 28. His kinship is 17.2% and his height at width is 1.61. Wietse is bred and owned by the family Weidenaar in Buitenpost and he's presented to you by Harmina Holweda.
Wij vervolgen met groep 6. Met de Marit en Harmina. Mooi. Deze houding, Mette. Zo. Zo gauw je voelt dat hij zich een beetje voorover erin wil laten zakken, doe je een klein beetje optillen. Ja, dat ja. En dan vul je dat aan met je binnenbeen. Net een beetje bijvullen met been, dat je dat net voor je houdt. Ja. Zo, ja. Ja, niet ronder, Hermina. Gewoon zo er tegenaan. Dat hij het net mee kan nemen in voorwaartse richting. Zo. Ja, ja, dat is mooi. Zo. Dan komt hij net wat meer naar de hand toe. Krijg je ook net wat mooier afloop van zijn voorbeen. Daar, ja. Zo. En dan maak je daar kleine tempowisselingetjes in. Net een beetje terug, net een beetje naar voren. Dat je de gehoorzaamheid aan je hulpen verbetert. Mooi. Is goed hoor. Zo ja. Oké. Een keer voorbereiden voor een overgang. Zo staat hij naar de galop. Zo staat hij er mooier tegenaan, Harmina. Dat in deze houding. Zo krijg je beter balans. Zo ja, keurig. Dat werk, juist. Ja, daar net. Zo. Dus dat drijf je net een beetje op vanuit je been. Dat hij zo mooi voor je komt. Ja hoor. Laat eerst maar een beetje gaan met de Marit. Laat me eerst maar een beetje gaan. Zeg, kom maar. Dan wordt het vanzelf gemakkelijker onder je. Ja. Zo. Zo. In het begin mag je ook best een beetje je zit verlichten. Dat hij het net iets makkelijker over de rug. Ja, een beetje licht zitten. Dat hij het net iets makkelijker over de rug af kan rollen naar voren. En als je voelt dat hij begint te ontspannen, ga je weer wat meer zitten. Dat is mooi, Harmina. Keurig. Kijk, nou komt hij mooi in de houding voor je uit. Komt hij, ja. Met je binnenbeen nog een beetje ondersteunen, dat hij in de linkerteugel nog net een beetje zachter wordt. Braaf. Daar tegenaan. Zo. Ja, laat hem maar stappen. Juist. Daarheen met de. Ja, mooi. Mooi. Kijk. Zo. Dan komt de deining in de bovenlijn. Ja. Mooi. Een keer stappen, Hermina. En dan echt ook doorstappen. Echt leren marcheren. Dat die impuls van achteruit naar voren door het lichaam wordt doorgegeven. Goed zo, Mette. Dat is het. Zo. Juist. Dat die. Ja, braaf. Zo leren doorstappen. Een keer van hand veranderen. Juist. Dat is mooi. Ja. Dat is mooi. Die kant op hoor. Ja. Goed. Ja, braaf. Fijn. Juist. Net een beetje bijdrukken met je been, dat hij het opzoekt. Ja, is niet erg. Dat is zo ja, dat hij de hand meeneemt, opzoekt naar voren, daarheen. Dan zakt die hals er beter in. Kijk. Dat is een betere stap met meer lichaamsgebruik, Mette. Juist, daar gaat stappen. Dan voel je ook meer deining en een lossere bovenlijn. Zo, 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 zo. Juist. Goed zo, een keer weer aandraven. En in de draf een beetje zoeken van, een beetje opvangen, klein beetje mee naar voren, weer een beetje opvangen. Dat je ook die draf een beetje regelbaar krijgt. Een beetje bedienbaar. Zo. En de voorkant
Mette, die laat je gewoon met rust. Wij kunnen alleen maar contact houden. Verder moeten wij niks doen. Mooi. Goed gedaan daar. Ja. Zo, ja. Zo stuur je tussen je been naar de hand toe. Dat is mooi, Hermina. Zo er tegenaan. Keurig. Juist. Zo mooi recht er tegenaan. Juist. Goed zo met dat werk. Juist. Kijk. Daar is een werk leren. Een keer een overgang voorbereiden naar de galop. Je hebt alle tijd hoor. Buitenkant erbij. Juist. Goed zo. Ja, dit werkt met de. Mooi. Ja. Goed zo. Daarheen, Hermina. Dat is goed. Nou kun jij wel een beetje aanzetten met je been. Dat hij net een tandje meer opspringt en naar voren doorspringt. Ja, dan kan je een beetje helpen. Dat is beter. Daar druk je hem net iets mooier er nog naartoe. Zo, braaf. Oké. Ja, dan pak maar gewoon even een keer een volte met de... Braaf. Zo. Juist. Daar laten werken. Goed zo. Komt hij alweer terug. Zo. Juist. Mooi. Ja, dat is wel mooi, Hermina. Dat is mooi gecontroleerd. Juist. Goed gedaan. Zo er tegenaan. Juist. Zo. Zie. Zo komen die paarden mooi in de hals. Mooi op lengte. En krijg je de verbinding naar de hand toe constanter en beter. Geleidelijk aan nou de hand een beetje laten volgen. Rustig draven. Hals geleidelijk aan laten zakken. En dan een keer naar de stap. Zo ja. Dit is wel mooi hoor. Zo. En doorstappen. Ja. En doorstappen. Ja. Zo, kijk. Ja hoor, druk hem daar maar naartoe. Wenden en doorstappen. Ja, daar naartoe. Goed zo. Dat werkt met de... Juist. Zie. Nou kun je er een beetje aan rijden. Dan krijg je een beetje verbinding naar voren. Daar laat hij de hals er mooi in zakken. Is goed hoor, dat werkt. Doorstappen, juist, doorstappen. Zo ja. Goed. Juist. Zo, met verbinding naar beneden, Hermina. Ja, dat stukje ja. Net een beetje opzoeken, dat bit. Daarheen. Juist, zo. Vraag net een beetje door die binnenkant naar beneden. Zo, dat werkt. Goed gedaan. Kijk, daar begint te ontspannen. Dan komt hij over de rug en laat hij het beter los in zijn lichaam. Mooi. Dames, jullie ook heel vriendelijk bedankt voor de presentatie. Veel succes. Met dank aan Mette, Marit en Hermina voor de presentatie van Wodka en Wietse.
De beide hengsten uit groep 7 zijn in de baan. En u ziet met nummer 26 Ike van de Hamelspoel. 3 jaar, sterhengst van Tiemen 503. En zijn moeder is Jeltje van de Hamelspoel, een stermerrie van Mijnte 490. Ike komt uit Merrylijn 65. Hij heeft een verwantschap van 18,4% en een schofthoogte van 1,65 meter. Hij is gefokt door AWM van Hal uit Herpen en in eigendom van de gebroeders van Manen in Ede en Arno Thomassen uit Lunteren. En Ike wordt aan u gepresenteerd door Shannon van Manen. En de tweede hengst uit deze groep 7 is de nummer 35. En dat is J. van Dambijn, een 3-jarige sterhengst van Oelbrand 502. En zijn moeder is Eliana van Braukhoezen, een stermerrie van Epke 474. J. van komt uit de merrielijn 50. Hij heeft een verwantschap van 17,72% en een schofthoogte van 1,66 meter. Jevan is gefokt door Earl Le Frison d'Ambène uit Ménetrol in Frankrijk en in eigendom van Le Frison de la Rivière, ook in Frankrijk. En Jevan wordt aan u gepresenteerd door Franka Loos. Franka en Shannon, veel succes. And ladies and gentlemen, you see group number 7. And these are the stallions with the numbers 26 and 35. And 26 is Ike van de Hamelspoel. He's a 3-year-old star stallion by Tiemen 503. And his dam is Jeltje van de Hamelspoel. She's a star mare by Mijnte 490. Ike descends from Merlijn 65. He has a kinship of 18.4% and his height at Widders is 1.65. Ike is bred by family van Hal in Herpen and owned by the gebroeders van Manen in Ede and Arno Thomas in Lunteren. And Ike is presented to you by Shannon van Manen. And with number 35, J. van Dambijn, also 3 years old, star stallion by Oelbrand 502. And his dam is Eliana van Braukhuizen. She's a star mare by Epke 474. Jevan's breeder is Le Frison d'Ambène in Ménetrol in France. And his owners are Le Frison de la Rivière, also in France. And Jevan is presented to you by Franka Loos. Wij vervolgen met groep 7. Shannon en Franka. Mooi. Zo eerst, juist. Zo eerst naar de hand toe, Shannon. Dat is een mooie houding. Ja. Zo kan dat paard mooi zijn balans ontwikkelen in deze houding. Zo. Ja.
Zoek een beetje ruimte, even weer afwenden. Braaf. Zo, ja. Daar mooi achteraan rijden. Ja. Niet hoger, Franka. Klein beetje ruimte geven in de hals. Zo. Ja. Zo. Ja, iedere keer weer een beetje toestaan. Juist, dat hij zich iets makkelijker voelt in de nek. Zo. Ja. Dat werkt. Ja, braaf. Zo, ja. Mooi. Daar achteraan, Shannon. Dat is een mooie houding. Deze houding. Zo, ja. Goed. Juist. Kijk. Goed, heel mooi. Zo krijg je hem er mooi naartoe. Zo krijg je een mooi zelfhouding en balans. Braaf. Ja, daar naartoe drukken. Oké. Zo, bereid maar voor naar een galopje. Ja, mooi, mooi aangesprongen, Shannon. Zo. Juist, juist, dat ja. Ja, daar. Dat is goed, Franka. Zo er naartoe, hè. Geef hem een beetje ruimte. Druk hem een keer achteraan. Zeg, kom maar, jongen. Nou mag hij een beetje doorgeven naar voren. Ja, ga daar maar eens in mee. Zo. Ja. Oké. Zo, ja. Dat is een mooie houding, Shannon. Heel goed. Juist. Dat is goed. Braaf. Zo, even een keer weer draven. En dan geleidelijk aan even een keer de hand mee laten nemen in voorwaarts, neerwaartse richting. Ja, dat een beetje uitschuiven naar beneden en dan doorstappen. Zo. Juist. En dan doorstappen. Doorstappen. Juist. Leren dat ze aan het marcheren komen. Zo. Zo. Ja. Goed. Ja. Zo, ja. Dat werkt hoor. Zo leren doorstappen, doormarcheren. Ja. Mooi. Dit werkt hoor, Shannon. Nou laat hij mooi los van boven. Ja, keurig. Zo leren werken. Ja. Goed. Zo stappen, Franka. Dat hij net daar tegenaan drukt. Ja. Dat hij net aanspant vanuit het achterbeen naar voren. Juist. Zo er tegenaan. Mooi. Zo leren. Oké. Draaf maar weer een stukje aan. Ja. Mooie houding, Shannon. Juist. Niet hoger. Zo er tegenaan. En nou speel je mooi een beetje met het tempo. Dus dan leert hij een beetje wachten op jou. En dan kun je weer een beetje gaan. Mooi. Braaf. Ja. Keurig. Heel mooi beeld. Juist. Ja. Zo. Zoek een beetje de ruimte. Ja. Goed zo. Ja, daar achteraan, Franka. Dat mee naar voren. Ja, goed zo. Ja, kijk. Heel goed, Shannon. Gewoon doorrijden, gewoon doorrijden. Hij springt vanzelf zo terug. Ja, braaf. Zo.
Mooi. Keer weer draven. Ja hoor. Zo is goed. Ja, en dan ook in de draven een beetje spelen met de hals. Laat hem een keer een beetje zakken. Vang nog een keer een beetje op. Dat je de hals mooi een beetje kan regelen. Zo. Dit tempo, Shannon. Dat is een goed tempo. Ja. Daar, ja. Juist. Mooi. Zo ernaartoe hoor. Juist. Oké. Kun je weer stappen. En in de stap doorstappen. Ja. Goed. Doorstappen. Juist. Goed. Ja. Ja, laat hem maar marcheren. Zo. Daarop laten zoeken. Goed zo. Mooi. Ja. Ja, ook deze beide dames heel vriendelijk bedankt voor jullie presentatie. Met dank aan Shannon en Franka voor het presenteren van Ike van de Hamelspoel en J. van Damben. Dan zijn wij toegekomen aan groep 8 en dat is de laatste groep, het laatste tweetal hengsten voor de koffiebreak van een half uur. En die laatste groep die omvat de hengsten nummer 20 en nummer 30. En u ziet binnenkomen met nummer 20, Wilbert R.M., 3-jarige sterhengst van Ouwert 514. En zijn moeder is Aukje R.M., een stermerrie van Velle 422. Wild komt uit de merrielijn 167. Hij heeft een verwantschap van 18,38% en een schofthoogte van 1,63 meter. Hij is gefokt en in eigendom van Rudy en Tineke de Ram uit Noordwolde. En hij wordt vandaag aan u gepresenteerd door Iris Wijnstra. En de tweede hengst in deze groep, dat is de hengst met nummer 30. En dat is Ide van der Rijp. Ide is ook 3 jaar en sterhengst van Gosse 526. Zijn moeder is Hotske BL, een ster-aanmerrie van Johannes 484. Ide komt uit de merrielijn 25. Hij heeft een verwantschap van 18,75% en een schofthoogte van 1,63 meter. Gefokt en in eigendom bij de familie Kappert in Verwerd. En Ide wordt aan u gepresenteerd door Jelme Ketelaar. And here you see the last group for our coffee break, and that's group number 8. With the stallions number 20, Wilbert RM, a star stallion by Ouwert 514, and his dam is Aukje RM. She's a star mare by Velle 422.
Wilbert comes from Mareline 167. He has a kinship of 18.38% and his height with us is 1.63. Wilbert is bred and owned by Rudy en Tineke de Ram in Noordwolde and he's presented to you by Iris Wijnstra. And the stallion with number 30 is Ide van de Rijp, 3-year-old star stallion by Gosse 526. And his dam is Hotske BL, star A mare by Johannes 484. Ide is from line 25. His kinship is 18.75% and his height weight is 1.63. Ide is bred and owned by the Kappert family in the Verwert and he is presented to you by Jelmer Ketelaar. Wij vervolgen met groep 8, met Iris en met Jelmer. Zo. Neem eerst rustig de tijd in de draf, dat je hem een keer op kan vangen en weer een beetje toe kan staan. Dat je zo een klein beetje aan het schakelen komt, dat hij jouw hulpen gaat begrijpen. Zo ja, dat is wel mooi Iris. Laat de zomers mooi tegenaan lopen. En dan, na een poosje zakt die hals er vanzelf nog meer in. Maar eerst even zo mooi in verbinding. Mooi steunen naar de hand toe. Juist, dat werkt. Ja, goed zo Jelmer. Deze houding hoor. Zo krijg je de mond mooi. Zo krijg je de verbinding mooi constant. Juist, zo er tegenaan. Heel goed. Dat werkt hoor. Ja, en daar speel je een beetje mee met het tempo, dat je, braaf, goed zo. Dan krijg je ook makkelijk een overgang terug, want hij accepteert dat fijn in de hand. Mooi. Dit werkt Iris. Zo ja. Ja, goed. Dat is ook helemaal niet erg, Jelmer, als hij een keer even zoekt in de hand. Dat je even daar een pasje tegenin komt. Gewoon in meegaan. Braaf. Juist, daar gewoon rustig achteraan rijden. Zakt er vanzelf weer in. Mooi. Dit werkt hoor. Goed. Een keer voorbereiden voor een overgang naar de galop. Dat is mooi Iris. Zo krijg je mooi de rust erin. Juist, kijk. Nou zakt die hals ook al mooier erin. Juist, zo krijg je beweging. En balans. Ja, ga maar mee. Mooi, mooi. Goed gedaan. Kijk. En daar heb je eigenlijk, braaf, daar krijg je de hals op de plek. Als je dat een beetje toestaat in de hand, dan krijg je de hals mooi op de goede plek. Daar ja. Goed zo. Ja. Ja, dan kan je hem laten galopperen.
Mooi daar. Kijk. Dan grijpt die bodem. Zo ja. Dat werkt. Juist. Heel goed. Zo laten galopperen. Mooi. Ja. Goed zo. Oké. Dat is mooi, Jelmer. Zo. Juist, een keer weer draven. Oh. Ja, braaf. Zo even doordraven. Dat je ook even gebruik maken van de galop, van de voorwaartse drang. Kun je mooi in de draf daar nog net even een stukje achteraan. Dat hij de hand mooi mee gaat nemen. Ja, dat, Jelmer. Dan neemt hij de hand mooier mee naar voren. Krijg je dat mooier over de rug. Goed zo. Dat werken. Iris. Keer stap overgaan. Mooi. Dat is de bedoeling, Iris. Zo, kijk. Dat is de bedoeling. Wordt altijd een mooie overgang. Kan niet missen. Zie je aankomen. Hij is mooi ontspannen. Komt hij mooi terug. Juist. En doorstappen. En stappen. Zo, zo, zo. Dat. Juist. Zo leren werken. Ja. Mooi. Goed. Een keer van hand veranderen. Ja. Zo ja, braaf. Mooi hoor. Kijk, nou laat hij zich mooi los van boven. Juist. Oké. Bouw maar weer op naar een overgangetje, naar de draf. En dan eerst in de draf een paar keer even opvangen en weer toestaan. En nog een keer weer opvangen en dan weer toestaan. Braaf. Dat je de hulpen duidelijk maakt wat een ophouding is en wat je been is, dat je hem weer wegdrukt. Dus braaf. Zo ja. Het begrip voor een juist, voor een ophouding. Mooi, mooi, braaf. Ja, dat werkt. Daarmee krijg je hem ook mooi aan je been, Jelmer. Juist. Zo. Ja, dat werkt, Iris. Dat mooi zacht maken in de hand. Dat die hals nog net een beetje erin zakt. Zo. Juist. Juist. Een keer voorbereiden voor de linkergalop. Juist. Dat is mooi, Jelmer. Zo er tegenaan. Keurig. Ja. Ja, mooi. Zo, ja. Goed zo, Iris. Zo krijg je de hals op de goede plek. Ja. Daar naartoe, hoor. Fijn, fijn. Zo werken. Ja. Doorrijden, juist. Daar gewoon overheen rijden, Jelmer. Mooi. Dat werk. Ja. Zo. Goed, goed. Oké, oké. Keer weer draven. Braaf. Even gebruik maken van de voorwaartse drang van de galop in de draf. Dat hij dat net mee gaat nemen. Zo. Ja. Juist. Daar, ja. Oké, oké. Braaf. En dan werk je dat mooi naar beneden, naar de stap toe. Braaf. Dat is mooi, Jelmer. Mooie houding daar. Goed zo. Nou zoekt hij de hand mooi op. Juist. Dat werkt, hoor. Zo. Juist. Oké.
Beetje laten zakken, Iris, in de hals. Beetje naar voren, naar beneden. Daar achteraan. Zo. Juist. Goed. Goed. Kalm. Braaf. Mooi. Dat werkt hoor. Ja. Ja. Zo. Mooi. Ja, ook Iris en Jelmer heel vriendelijk bedankt voor de presentatie. Veel succes verder in de opleiding. Met dank aan Iris en Jelmer voor de presentatie van deze twee hengsten. En dank aan Johan voor de begeleiding, de deskundige begeleiding van zowel paarden als ruiters. We gaan even een half uurtje pauzeren, dames en heren. Dat betekent dat het nu 8:50 is. Dus 9:50 zijn we weer bij u met het vervolg met groep 9. So with this group 8, we're going to have a short coffee break for half an hour. And we'll be back with you with group 9 in half an hour.
En dan gaan we weer, dames en heren, na de koffiebreak met groep 9. We hebben nog 14 groepen te gaan. We starten met groep 9 en dat zijn de hengsten met de nummers 32 en 41. En nummer 32, dat is Winston van de Beestmanweg. 3-jarige sterhengst van Hilbrand 525. En zijn moeder is Femme van de Beestmanweg, stermerrie van Nane 492. Winston komt uit de merrielijn 10. Hij heeft een verwantschap van 18,55% en een schofthoogte van 1,62 meter. Hij is gefokt door de familie Frenken in Aalten en ook in eigendom van de familie Frenken in Aalten. En Winston wordt aan u gepresenteerd door Shannon van Manen. En de tweede hengst in deze groep 9 is de nummer 41, Isbrand van Annaburn. Een 3-jarige sterhengst van Herre 524. En zijn moeder is Rinske Nienke, stermerrie van Tjalle 454. Isbrand komt uit de merrielijn 70. Hij heeft een verwantschap van 18,66% en een schofthoogte van 1,67 meter. Hij is gefokt door Arjen de Jong en Geke van de Zijp uit Tirrens en in eigendom van Aad Bot uit Voorthuizen en veebedrijf Kat in Egmond aan de Hoef. En Isbrand wordt gereden door Franka Loos. Franka en Shannon, succes met de presentatie van deze hengsten. So after the coffee break, we continue the program with group number 9. That's the numbers 32 and 41. 32 is Winston van de Beestmanweg, a 3-year-old star stallion from Hilbrand 525. And his dam is Femme van de Beestmanweg, a star mare by Nane 492. Winston descends from mareline 10. His kinship is 18.55% and his height width is 1.62. Winston is bred and owned by the Franken family in Aalten, and he's presented to you by Shannon van Manen. And with number 41, Isbrand van Annaburn, 3-year-old star stallion by Herre 524, and his dam is Rinske Nienke, a star mare by Tjalle 454. Isbrand descends from mareline 70. His kinship is 18.66%, and his height width is 1.67. Isbrand is bred by Arjen de Jong en Geke van de Zijp uit Tirrens. And his owners are Aad Bot in Voorthuizen en veebedrijf Kat in Egmond aan de Hoef. Isbrand is presented to you by Franka Loos. Voelen, een beetje terugschakelen en weer wegdrukken. Dan gaan ze de hand vanzelf meenemen. Krijg je vanzelf meer over de rug. Juist. En dan krijg je ook meer rust in de bewegingsafloop met meer gedragenheid. Goed hoor, dat werkt. Zo. Juist. Dat is mooi, Shannon. Zo ernaartoe. Juist. Kijk. Ja. Ja, zo kun je met je hand ook mooi een keer mee naar voren. Dat hij daar in de voorwaartse richting de hand mooi opzoekt. Kijk, dat werk doen. Goed zo. Juist. Zo. Oké. Ja.
Braaf. Fijn. Oké, bereid maar een keer voor een overgangetje. Braaf. Zo. Even stappen. Even naar voren. Wel even doorstappen. Hè? Dat die echt een beetje... Ja, dat. Zo, ja. Dat is mooi, Franka. Daar begint hij mooi op lengte te komen. Ja. Juist, zo doorrijden. Ja. Kijk, dit beeld, Franka. Dan zakt hij er mooier naartoe. Zo, juist. Goed hoor. Een keer een overgangetje naar de galop voorbereiden. Braaf. Juist. Goed zo. Daar naartoe, Shannon. Goed gedaan. Ja, druk dat maar gewoon een keer achteraan met been. Dat hij naar voren er doorheen gereden wordt. Ja. Zo. Juist. Braaf. Fijn. Ja. Goed. Daar naartoe, Franka. Juist. Zo mooi voorwaarts. Daar naartoe. Goed gedaan. Kijk, dan zakt die hals er al beter in. Krijg je al meer rek in de bovenlijn. Dat werk leren. Ja, goed gedaan. Zo, ja, kijk. Mooi. Braaf. Goed. Juist. Kun je weer draven. Braaf. Zo. Ja, even daar achteraan rijden, dat hij ook in de draf mooi dat meeneemt. Fijn. Zo. Juist. Dat werk. Daar naartoe. Ja, oké. Even een keer stappen. Braaf. Zo. Ja. En doorstappen. Ja, dat leren. Mooi. Daar stapt die Franka. En dan laat je ook de hals direct mooier erin zakken. Ja, daar achteraan drukken. Zo. Braaf. Ja hoor. Goed. Juist. Nog even een keer weer opvangen, Shannon. Hij doet nog iets loperig. Dus dan vang je even een keer weer op en dan laat even een keer weer draven. Even weer een beetje rust inbouwen. En dan nog een keer weer opnieuw aangalopperen. Dat je even wat meer los... Ja, braaf. Ja, braaf. Zo. Oké. Braaf. Zo. Juist. Dat werk. Kijk. Beter. Mooi. Is de overgang terug ook beter. Zo, ja. Kijk. Zo ernaartoe. Ja. Mooi. Zo naar de hand toe, Franka. Dit werk hoor. Ja. Zo. Daar tegenaan. Juist. Galoppeer maar aan. Ja. Zo. Goed. Ja hoor. Zo. Deze houding hoor. Zo naar de hand toe. Ja. Klein beetje ondersteunen met binnenbeen. Dat hij net dat ritme te pakken heeft. En vast kan houden. Zo. Juist. Daar mooi achteraan. Dat is een mooie houding. Zo ja. Oké. Ja. Goed. Oké, keer weer draven. En dan in de draf ook een beetje gebruik maken van deze voorwaartse drang van de galop. Dat die net mooi naar voren, daar achteraan. Even 1 keer opvangen en dat je dan weer uit kan schuiven. Even opvangen, ja. En daar weer achteraan. Laat die hals een beetje erin zakken. Dat hij net niet te hoog opdrukt.
iets meer lichaamsgebruik krijgt. Zo, juist. Juist, niet hoger. Zo, daar achter de hand aan, erin zakken. Juist, dat stukje. Braaf. Zo, dan krijg je meer balans, meer zelfhouding. Ja, zo. Oké, oké. Braaf, dat. Ja hoor. Laat de hals maar geleidelijk aan zakken. Braaf. En laat hem maar stappen. Mooi. Ja, en zo even doorstappen. Dat ze ook leren in de stap zo op lengte door te treden. Goed, goed. Oké. Ja, ook deze dames heel hartelijk dank voor de presentatie van deze beide hengsten. Met dank aan Shannon en Franka voor de presentatie. En dat betekent net als bij de andere groepen dat de eigenaren van de hengsten korte toelichting krijgen over de prestaties vanuit de HKC. Uitslagen zijn er nog niet, maar wel een indicatie over hoe het gaat en hoe de vooruitgang is. Pas bij de derde voorrijdag zal bekend worden welke hengsten ook daadwerkelijk gaan doorstromen naar het centraal onderzoek. En u ziet binnenkomen van groep 10, de hengst met het nummer 9 en met de oranje band om de bovenarm. En dat is Mette Marit Eppinga en zij presenteert voor u Jonte van Koenenhoof. Jonte is een 3-jarige sterhengst van Johannes 484 en de moeder is Rieke van Koenenhoof. Zij is een stermerrie van Maurits 437. Jonte komt uit de merrielijn 36. Hij heeft een verwantschap van 18,35% en een schofthoogte van 1,62 meter. Gefokt door M. Bungarts in Sonsbeck in Duitsland en in eigendom van Hendrik Eppinga uit Oudemeerdum. En zoals gezegd gepresenteerd door Mette Marit Eppinga. En de tweede hengst uit deze groep 10 is de hengst met nummer 37. Die wordt door u gepresenteerd door Iris Wijnstra en dat is Inze van de Leregeen. Inze is een 3-jarige sterhengst van Beent 517 en de moeder is Brechtje van de Leregeen, een stermerrie van Johannes 484. Inze komt uit de merrielijn 50, heeft een verwantschap van 17,97% en een schofthoogte van 1,67 meter. Inze is gefokt en in eigendom door de familie Fopma in Gouw en wordt aan u gepresenteerd door Iris Wijnstra. We present to you the group number 10. That's 2 stallions with the numbers 9 and 37. Number 9 is Jonte from Koenenhoof, 3-year-old star stallion by Johannes 484. And this dam is Rieke from Koenenhoof, a star mare by Maurits 437. Jonte descends from mare line 36. Is a kinship of 18.35% and his height with us is 1.62. Jonte is bred by M. Bungarts in Sonsbeck in Germany and owned by Hendrik Eppinga in Oudemeerdum. He's presented to you by Mette Marit Eppinga. And with number 37, you see Inze van der Leregeen. Inze is also 3 years old star stallion by Beent 517
En het is Dermis Brechtje van de Lege Geen. She is a star mare by Johannes 484. Inze is from Mareline 50. Its kinship is 17.97% and its height width is 1.67. He's bred and owned by the Fopma family in Gouw and in Jersum, and he's presented to you by Iris Veinstra. Wij vervolgen met groep 10 met Marit en Iris. Draag maar eens rustig aan. En dan in die eerste draf ook rustig een paar keer afwenden, een keer een beetje opvangen en weer wegrijden, dat het paard je hulpen gaat begrijpen. Zo, mooi. Ja hoor, dat werk Mette. Zo. Ja. Goed, zo Iris. Juist. Zo mee beginnen. Ja. Oh, goed zo. Ja, zo naar de hand toe drukken met de Marit. Zo mooi meegaan naar voren. Dan zakt hij er vanzelf meer in. Komt er vanzelf meer rust. Kijk, dat is een mooie houding. Keurig. Daar kan hij zo zijn kwaliteiten tonen. Ja, dat werkt Iris. Zo kan je hem aan de achterkant mooi een klein beetje bijdrukken. Ja, mooi, hij trekt aan. Oké, braaf. Ja, en dat weer rustig in de hand bedienen. Weer rustig afwerken in de hand, dat hij daar weer een beetje nageeft. Juist. Het is niet alleen maar meer activeren. Het is niet alleen maar opvangen. Het is een beetje het samenspel. Je mag achter een beetje activeren als je het in de hand kunt bedienen. Als hij afkoudt in de hand, dan heeft hij eigenlijk het goede antwoord gegeven op je vraag. Mooi. Dat is een mooie houding. Keurig. Zo krijg je daar een mooie samenwerking in. Van achteruit. Daar, ja. Heel goed. Dat is de bedoeling. Dat is een paard meer over de rug werken. Mooi met de. Juist. Zo. Kijk. Goed. Stuur die buitenkant. Stuur die buitenschouder mee de wending in. Ja. Ja. Zo werken. Ja. Mooi. Ja, zo in de hand, Iris. Steeds een beetje zacht maken. Steeds een beetje zoeken, een beetje sponsig in je vingers, dat hij de mond smakelijk krijgt. Daar, juist. Dat is een mooie houding. Zo er naartoe rijden. Ja. Keurig. Dit werk hè, met de Marit. Zo. Zo krijg je mooi ontspannen. Een keer voorbereiden, dames, voor een rechter galopje. En het is een mooie houding, een mooi tempo. Dus dan kun je van daaruit ook makkelijker je overgangen maken. Ja. Ja. Heel mooi, Iris. Zo. Neem de tijd, hè. Neem de tijd, zo. Ja. Beetje. Blijf even in de grote volte metten. Dan gaat dat makkelijker. Ja. Juist, goed gedaan, Iris. Zo.
Ja, braaf. Hou dat even in de volte met de Marit. Hou even in de volte. Zo, braaf. Goed zo, goed zo. Juist. Zo. Even hoefslag. Braaf. Ja, goed gedaan, Iris. Zo. Juist. Even een keer weer draven met de. Even een keer weer terugnemen. Oh, braaf. Zo, juist. Zo. Even een stukje draven. Even die hals zo een beetje ontspannen. Juist. En dan spring je zo nog een keer aan. Zo. En dan doe maar weer in de volte achter. Dat je hem eerst even in de volte, in die grote volte houdt. Zo. Ja. Braaf. Juist. Even een keer weer terugnemen. Spring aan in dit gedeelte met de, als je naar de wand toe rijdt. Juist daar, dat is ook goed. Zo. Zo. Kijk. Braaf. Zo ja. Zo ja. Oké, oké, oké. Sta maar toe. Ja, gaat juist. Braaf. Oké. Zo. Daar achteraan. Juist. Laat die hals maar weer een beetje zakken. Doe eerst even een overgangetje naar de stap. Braaf. Zo ja. Ja. Goed. Stappen, stappen. Nou mag jij hem een beetje aandrukken. Dan mag hij doorstappen. Ja. Nou mag hij daar naartoe stappen. Juist. Goed gedaan. Zo. Dat werkt hoor. Ja. Zo. Ja hoor. Draag maar een keer weer aan, Iris. Ja. En als hij zover is met de Marit, dan draag maar een keer weer aan. Zo. Ja. Goed. Juist. Deze houding, Iris. Braaf. En dat een beetje verzorgen in je hand. Dat dat net een beetje zacht wordt. Ja, dat je daar niet te veel aan hoeft te regelen. Dat hij het nog wat meer op eigen benen doet. Zo, ja. Dat is beter hoor. Zo ernaartoe. Juist. Dat is een mooie houding, Mette. Marit. Zo. Oké. Keer voorbereiden voor een linksgalopje. Ja. Zo, ja. Ja, als je zo naar de wand toe rijdt, dan kun je mooi met buitenbeen een beetje helpen naar de galop. Braaf. Ja, goed. Goed zo. Zo. Ja. Kom maar, kom maar. Ja, ja, ja. Daarheen hoor. Goed gedaan. Zo. Juist. Goed. Ja. Mooi. Juist. Daar achteraan, Iris. Ja. Zo, een keer weer draven. Braaf. Juist. Zo. Goed gedaan, Mette. Zo. Ja. Kijk. Nou kan je hem in de draf heel mooi van je afdrukken. Kun je hem heel mooi daar. Ja, daarheen, ja. Tempo rustig. Zo. Juist. Daar mooi achteraan drukken. Goed zo. Ja. Dat werkt. Juist. Oké. Even weer stap. Zo. Ja. Mooi. En direct doorstappen. Ja, mooi. Dat werkt. Ja.
Zo leren. Het frame te verlengen, zo leren doorstappen. Ja, goed. Juist. Ja. Zo wordt de mond ook mooier, Iris. Zo gaat hij mooi een beetje afkouwen, gaat hij mooi een beetje schuimen. Krijg je er net wat meer smakelijkheid aan, net wat meer gevoeligheid aan de hulpen. Mooi. Ja, dames, jullie ook bedankt voor de presentatie van jullie hengsten. Dankjewel. En dat was de presentatie van met de Marit en Iris. Dank jullie wel, dames. Wij vervolgen met groep nummer 11. En dat zijn de hengsten met de nummers 7 en 34. En de Amazone met de oranje band, die rijdt de hengst die als eerste in deze groep staat vermeld. En dat is in dit geval nummer 7, Wiert H. van Brechtje. 3-jarige sterhengst van Tiede 501. En de moeder is Brechtje van de Bijschuur, een stermerrie van Torben 466. Wiert komt uit merrielijn 103. Heeft een verwantschap van 17,93% en een schofthoogte van 1,64 meter. De fokker van Wiert is M.W. Havenkamp uit Linden en de eigenaars A. Luttekhuizen uit Kootwijkerbroek en Linda van Wikselaar uit Harskamp. En Wiert wordt aan u gepresenteerd door Sabine van der Loenhorst. En met nummer 34 ziet u Winner Utegrachten. Winner is ook een 3-jarige ster, een triple-A-hengst van Gosse 526. En zijn moeder is Jara Utegrachten, sterpreferente merrie van Alwin 469. En Winner heeft zijn triple-A-status al gehaald doordat hij een ABFP heeft gelopen voor het nakomelingenonderzoek van zijn vader Gosse 526. Winner is gefokt door Michel Schorthorst in Soest en in eigendom van Jelle en Jacqueline Kleinstra in Groningen. En hij wordt aan u gepresenteerd vandaag door Natasja Scholten. Natasja en Sabine, veel succes met de presentatie. You see group number 11. 2 stallions with the numbers 7 and 34. Number 7 is Wiert H. van Brechtje. He's a 3-year-old star stallion by Tiede 501. And his dam is Brechtje van de Bijschuur. She's a star mare by Torben 466. Wiert descends from mareline 103.
He has a kinship of 17.93% and his height at Widders is 1.64. Wiert is bred bij MW Havenkamp in Linden en his owners are A. Luttekhuizen uit Kootwijkerbroek en Linda van Wixelaar in Harskamp. Wiert is presented to you by Sabine van der Loenhorst. And with number 34 you see Winner uit de Grachten. He's also 3-year-old star stallion and has his AAA predicate AAA, thanks to ABFP tests which he did for his father Gosse 526. His dam is Yara uit de Grachten. She's a star preferred mare by Alwin 469. Winner is from Mareline 2. His kinship is 18.86% and his height at Widders 1.69. Winner is bred by Michel Schothorst in Soest and owned by Jelle en Jacqueline Kleinstra in Groningen. And in the saddle is Natasja Scholte. She's presenting Winner to you. Kleine tempowisselingen rijden, dat hij mooi leert gehoorzaam te worden. Wat je met je ophouding bedoelt en wat je met je beenhulp bedoelt. Zo ja, dat is wel een mooie houding, Sabine. Zo er tegenaan. Ja. Zo. En dan vang je hem tussendoor even een keer weer op, Natasja, dat hij er niet doorheen loopt. Ja, dan iets makkelijker nog maken aan de voorkant. Zo, even een keer met hand naar voren, op, naar boven. Ja, dat hij wel er tegenaan blijft. Anders dan knikt hij er gauw een beetje achter. Dus help hem een klein beetje meer vanuit je binnenhand de neus mee te nemen naar voren. Ja, daar komt dat wel. Braaf. Zo. Juist, dat werk. Goed, juist. Zo. Ook in stappen, Sabine, direct uitschuiven. Direct die hand weg. Dat hij nog beter leert, ja, dat hij... Blijf maar een beetje slangenvolteachtig. Blijf maar een beetje halve boogjes rijden. Maar achter de hand aan, dat hij zich daar eerst beter juist in loslaat. Ja, zo'n beetje kneden, zo'n beetje plooien om je been, dat je die rust erin krijgt en die lengte erin krijgt. Juist. Iedere keer de hand weer een beetje mee laten nemen, Natasja, dat hij daar er tegenaan. Precies. Goed gedaan. Goeie hulp. Dat hij niet wegknikt erachter, maar juist de hand opzoekt. Pas op, tikkie met been. Dat hij er tegenaan blijft lopen. Ja, dat werkt hoor. Zo naar voren er tegenaan. Ja. Dan eerst maar iets hoger in de hals. Maar niet erachter knikken en los van het bit. Dan maar even een keer daar. Juist. Kijk, dat wordt beter.
Daar opdrukken met je been, dat hij daar eerst, juist, daar eerst meer naartoe rijden. Zo. Precies. Die lijn. Juist. Kun je weer aandraven. Sabine. Zo. Juist, dat werkt. Ja, zo doe je hem een beetje wenden, buigen. En als hij in de draf iets meer verbinding krijgt, dat je dat wat makkelijker kan laten zakken naar de stap toe, dan wordt die stap daardoor ook nog wat losser. Zo. Juist. Daar tegenaan, Sabine. Juist. Oké. Ja. Ja, dat werkt, Natasja. Dat hij dat leert in de hand nog iets meer mee te nemen. Goed zo. Ja. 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 Nou kun je hem zeker een beetje helpen, Natasja, dat je hem voor je uitdrukt. Nou kun je hem zeker een beetje, ja, iets optillen met de hand. Hé, vriend, blijf daarheen. Juist, kijk, dat. Daar krijg je meer lengte aan de hals. Goed zo. Dat werkt, Sabine. Zo. Juist, mooi. Kijk. Ja, goed zo. Daar eerst naartoe, Natasja, dat hij eerst de hand nog wat beter meeneemt. Daar, ja. Dat is een beter frame. Juist. Zo. Juist. Daar eerst naartoe, hoor. Goed. Zo, ja. En stappen. En laat hem echt stappen. Ja. Mooi. Zo. Juist. Goed. En direct zo'n beetje beginnen te wenden. En laat zakken die hals. Laat zakken die hals. Ja. Laat maar vallen. Laat die hals erin vallen. Precies. Dat werk doen. En weer een beetje naar rechts. Zo, daarmee aan de slag. Juist. Daarmee aan de slag. Zo, ja. Dat werk leren. Ja. Goed. Goed. Zo doorstappen. Ja, dat je ook echt leert in de stap nog meer lengte te maken en de hand mee te nemen. Ja. Zo, ja. Dat is goed. Goed. Zo, kun je weer aandraven. Ja. Ja, braaf. Die kant op, Natas. Zo naar voren. Juist. Kijk, daar wordt jouw aanleuning wat steviger. Krijg je iets mooie verbinding naar voren. Daar, ja. Mooi. Dat is een betere verbinding. Juist. Goed gedaan. Zo. Oké. Voorbereiden voor een linker galopje. Ja. Zo. Ja, braaf. Oh, dat pakt ze al makkelijk aan, die overgang. Ja hoor. Ja. Zo. Juist. Juist. Ja, dat werkt. Goed. Ja, zo ja. Mooi. Kun je weer draven. En dan ook even in die draf even gebruik maken van de voorwaartse drang die je hebt gekregen in de galop. Dat je het even naar voren, ja daarheen Sabine, dat je het net even naar voren doorgeeft. Zo, juist. Daar Natasja. Goed zo. Die houding. Ja. Zo naar voren er tegenaan. Oké. Goed zo. Braaf. Ja hoor. Ja. Oké. Mooi. Vang maar rustig op. Overgang naar de stap. En direct weer erin laten zakken en naar voren uitschuiven.
doorstappen. Ook zo'n beetje wenden, dat hij leert, makkelijker leert nog de hand te volgen en zich te ontspannen. Zo, ja. Ja. Ja, het mag nog een beetje lager, Natasja. Mag nog daar vanuit je binnenbeen nog een beetje achteraan drukken. Dat hij nog wat meer aan het schrijden komt. Dat hij doorstapt naar voren. Zo, dat werk. Juist. Juist. Goed. Mooi. Zo werken. Ja. Goed. Zo leren stappen. En dan moet die hals straks nog een beetje dalen. Maar nu krijg je meer lichaamsgebruik. Daar achteraan. Oké. Ja, ook deze dames heel hartelijk dank voor jullie presentatie van beide hengsten. Met dank aan Sabine en Natasja voor de presentatie van deze beide hengsten. Voordat wij doorgaan met groep 12, even een huishoudelijke mededeling. Er staat een groen Mercedes busje een tikje ongelukkig geparkeerd in de heg. De vraag is aan de eigenaar of die hem even wil verzetten. Een groen Mercedes busje met het kenteken 4 VGV 75. Dus een groen Mercedes busje. Heel graag even verzetten. En bij groep nummer 12 ziet u binnenkomen, bij groep nummer 12 ook nummer 12. Dat is makkelijk. Met de oranje band Wietse van Brabantshof, een 3-jarige sterhengst van Fouke 520. En de moeder is Jitske van Zorg en Genot. En zij is een sterpreferente merrie van Norbert 444. Wietse komt uit merrielijn 36, heeft een verwantschap van 18,22% en een schofthoogte van 1,63 meter. Wietse is gefokt door Jan en Annie Vernooy uit Beuzegem en in eigendom van Jasper van Manen uit Kesteren. En Wietse wordt voor u gepresenteerd door Shannon van Manen. En de tweede hengst in deze groep 12 is nummer 23. Dat is Jesper R.S. van Top en Twel. Een 3-jarige sterhengst van Alwin 469. En zijn moeder is Wiske R.S. van Top en Twel. Een het stamboek preferente prestatie merrie van Brandes 345. Jesper komt uit merrielijn 25. Heeft een verwantschap van 18,78% en een schofthoogte van 1,68 meter. Hij is gefokt en in eigendom van de familie Schrawinia in Oppenhuizen. En hij wordt vandaag gereden en gepresenteerd voor u door Franka Loos. Franka en Shannon, veel succes met de presentatie van deze beide hengsten. Here you see group number 12 with the stallions numbers 12 and 23. Number 12 is Wietse van Brabantshof. He's a 3-year-old star stallion by Fouke 520. And his dam is Jitske van Zorg en Genot. She's a star preferent mare by Norbert 444. Wietse is from mareline 36. His kinship of 18,22% and his height at withers is 1,63.
Wietse is bred bij Jan en Annie Vernooy en is owner is Jasper van Manen in Kesteren and is presented to you by Shannon van Manen, and you can recognize her by the orange band on her upper arm. And number 23, the second stallion in this group, Jesper R.S. van Top en Twel, also 3 years old, star, sired by Alwin 469, and his dam is Wiske R.S. van Top en Twel. She is a preferent prestatiemare by Brandes 345. Jesper is from Mareline 25. It's a kinship of 18.78%, and his height with us is 1.68. Jesper is bred and owned by the Schrawinia family in Oppenhuizen, and he's presented to you by Franka Loos. Met Franka en Shannon. We beginnen met een rustige draf. Dat de hengsten zich mooi even kunnen ontspannen in die draf. Juist. En met kleine tempowisselingetjes maak je duidelijk bij je paard wat je bedoelt met je hulpen. Juist. Dat is wel mooi, Shannon. Ja, zo mooi met de hand een beetje naar voren. Klein beetje bijdrukken met been, ja, dat hij daar blijft. Kijk. Zo. Ja. Precies. Ja. Goed. Deze houding, Franka. Zo mooi, stil, naar de hand toe. Ja. Juist. Dan blijft hij ook wat opener in het front. En dan, als een paard de hals kan gebruiken, dat de hals op lengte komt, dat die hals mooi eruit gereden wordt, dan kan ook zijn lichaam en zijn achterbeen krijgen meer kans om onder te treden. Zo ja, dat werkt, Shannon. Steeds een beetje vanuit je binnenbeen aanvullen, binnenhand een klein beetje helpen, dat je hem voor je drukt. Ja, druk die neus daar maar weg. Daar, ja, druk het daar maar naartoe. Juist. Ja, dan kan hij ook in zijn voorbeen mooier afrollen en naar voren wegzetten. Dat is goed, Franka. Deze houding. Daar naartoe rijden. Keurig. Ja. Dan komt er ook mooi rust in zijn lichaam. Mooi zelf gedragen. Goed. Ja. Mooi, Shannon. In galop is dat alweer gemakkelijker om die neus daar mooi een beetje mee naar voren te krijgen. Omdat er in de galop meer voorwaartse drang is. Ja, dus daar mooi naartoe drukken. Juist. Goed zo. Dat is een betere houding, Shannon. Zo komt hij beter voor je uit te staan. Dan krijg je het mooier naar daar, ja. Keurig. Die richting. Zo. Ja. Dat, Franka. Juist. Ja, braaf. Zo, dat werk doen. Mooi. Even een keer weer draven. Even een keer weer laten zakken in de hals. Even een keer ontspannen. De beste training. Kom maar, kom maar, kom maar. Oké, daar ben je zelf, ja. Kom maar. Zo. Zo. De beste training, de beste spieropbouw in een paard krijg je van inspanning weer naar de ontspanning. En dan weer een kort moment van inspanning en weer ontspanning. Zo ja. Goed. Kijk. Daar laat hij de hals mooi zakken, Franka. Dat is goed. Daar krijg je het lichaam losser, ruglendenen. Juist. Dat is goed. En als een paard zich op wil rekken in de bovenlijn, krijgt het achterbeen meer kans naar voren onder te treden.
omdat het achterbeen indirect verbonden is aan het achterhoofd. Dus die bovenlijn die moet langer worden om meer slingereffect in het achterbeen te krijgen. Braaf. Zo ja, dat werkt. Ja, draaf maar weer aan. Dit is wel mooi, Shannon. Komt wel mooi. Zelfhouding. Ja, zo ernaartoe. Ja, zo gauw die een beetje wil zakken en een beetje terug wil in de neus, doe jij de hand een beetje optillen en drukt hem daar net vanuit je been achter de hand aan weer naar voren. Ja, zo ja. Daarheen, Franka. Juist. Dat is een goede houding. Juist, Shannon. Zo werken. Mooi. Kijk. Ja, braaf. Goed. Daar naartoe hoor. Juist. Kijk. Mooi. Dat is een mooie draf, Shannon. Dan heb je het ook makkelijk daarboven, want dan heb je ook tijd om in de spiegel te kijken. Maar ja, en een mooie overgang. Hij reageerde direct aan jouw hulp. Goed zo, dat zo mooi voor je uit. Kijk, keurig. Ja, als je een paard daar naartoe rijdt, krijgt hij ook meer kans om het voorbeen uit te leggen, omdat zijn lichaam beter in balans komt. Juist, zo ja, dat werkt. Juist, mooi. Goed zo. Ja, braaf. Daar tegenaan, Franka. Ja, zo. Juist. Goed. Kijk. Ja, braaf. Ga daar maar in mee. Ja. Mooi. Ja, zo. Zo. Goed gedaan. Dat werkt. Ja. Een keer weer draven. Zo. Juist. En dan geleidelijk aan uitschuiven naar voren. Ja, de rek erin brengen. En doorstappen. Uitschuiven, doorstappen. Ja. Zo. Goed. Ja hoor. Mooi. Ook deze dames, heel vriendelijk bedankt voor de presentatie van jullie hengsten. Dank jullie wel. Met dank aan Shannon en Franka, die eigenlijk de hele ochtend al duo rijden hier in de baan bij de presentatie van hun hengsten. De eigenaren die vervoegen zich zo dadelijk weer even bij de hengstenkeuringscommissie en de verrichtingsjury. En dat betekent dat wij doorgaan met groep 13. En groep 13, dat zijn de hengsten met de nummers 44 en 45. En in de baan ziet u nummer 44. En die wordt gepresenteerd door Jelme Ketelaar. En dat is Teerde. Teerde is 4 jaar, dus een jaartje ouder dan de hengsten die u in deze ochtend eerder gezien hebt. Sterhengst van Johannes 484. En zijn moeder is Trude D. van Sumar. Een kroon AA Merrie van Wiemer 461.
Teerde komt uit de stam 65. Hij heeft een verwantschap van 18,4% en een schofthoogte van 1,66 meter. Hij is gefokt door Sietske Bouwjes uit Burgum en in eigendom van Pieter Venje in Garijp. En Teede wordt gereden door Jelmer Ketelaar. En de tweede hengst in deze groep, en dat is nummer 45. En dat is ook een 4-jarige hengst, dus ook een jaartje ouder dan de hengsten die u tot nu toe gezien heeft. Tjonge van Wetterzicht, Ster. Een zoon van Vonger 478. En zijn moeder is Yilda van Wetterzicht, Ster Preferente Merrie van Tjalle 454. Tjonge komt uit de Merrielijn 70. Hij heeft een verwantschap van 17,73% en een schofthoogte van 1,62 meter. Tjonge is gefokt en in eigendom bij Gert van Dijkhuizen en Margriet Griffioen in Volga. En hij wordt hier aan u gepresenteerd door Marijke Boelen. Dus Marijke en Jelmer, veel succes met de presentatie van deze twee hengsten. You see group number 13, and two star stallions with the age of 4 years. So they are 1 year older than the stallions you've seen this morning. And with number 44, you see Teerde. He's a star stallion by Johannes 484. And his dam is Trude D. van Sumar, a crown double A mare by Wiemer 461. Teerde descends from mare line 65. His kinship is 18.4% and his height width is 1.66. Teerde is bred by Sietske Bouwjes in Burgum and owned by Pieter Venje in Garijp. He's presented to you by Jelmer Ketelaar, and you can recognize him by the orange band on the upper arm. And with number 45, Tjonge van Wetterzicht, also 4 years old, star stallion by Vonger 478. His dam is Yilda van Wetterzicht, a star preferred mare by Tjalle 454. Tjonge descends from mare line 70. His kinship is 17.73% and his height width is 1.62. Tjonge is bred and owned by Gert van Dijkhuizen en Margriet Griffioen in Volga, and he is presented to you by Marijke Boelen. Wij vervolgen met de volgende van 2 vierjarige paarden, groep 13. Jelmer en Marijke. Dus jullie kunnen ook al met deze iets meer laten zien in de overgangen en iets meer laten zien in een pasje verruimen. Braaf. Zo. Juist. Maar centraal staat steeds dat je iedere keer weer leert dat ze de hand volgen, dat ze de hals meer naar voren brengen, zodat hun lichaam beter gebruikt kan worden om hun achterbeen verder naar voren te krijgen. Dus niet te hoog in de hals, iedere keer die hals weer een beetje uitleggen. Ja, dat is belangrijk, Marijke, dat die iedere keer weer uitnodigen in de hand van volg mijn hand. Juist, dat hij de ruglendenen op kan rekken. Zo, juist. Die lijn hoor, iedere keer weer
uitnodigen. Mooi, Jelmer. Daar achteraan. Ja. Zo, ja. Precies. Ja, en daar kun je mooi een beetje mee schakelen. Dat hij leert de draagkracht achter te verbeteren. Zo. Dat werkt, Marijke. Ja, zo braaf. Ja, weer een beetje opvangen. Oh. Juist. Ja, daar naartoe, Marijke. Dat tussendoor iedere keer weer uitnodigen dat je de hals van je af kan rijden. Ja, dat hij de hand mee wil nemen. Daarheen. Ja. Ja, braaf. En weer uitnodigen in de hand. Neem maar mee. Ja. Ja, dat soort werk. Daar achter de hand aan. Goed zo. Juist. Mooi. Zo leren meenemen. Kijk. Ja, dat is mooi. Oma, dat is goed. Dan krijg je ook echt een verruiming. Omdat hij de hals eerst beter uitlegt, maakt hij ruimere, meer ruimte in de beweging. Juist. Die kant op. Jelmer, goed zo. Zo, ja. En weer even stappen en met name in de stap wenden en de hals laten vallen. Ja, ja, dat. Ja, dat. Daar leren. Goed zo. Als de hals vanuit de schoft er mooi in gaat zakken, krijg je ook meer lossigheid in de bovenlijn. Wordt de stap altijd beter. Krijg je meer ruimte, meer rek, meer bodem. Zo ja, daar leren werken. Oké. Weer rustig opnemen. Gaan we weer aandraven. En dan bereid je voor naar een linkergalop. Juist. Ja, braaf. Dat werkt, Jelmer. Zo uitnodigen in je binnenhand van kom maar mee, ik wijs jou de weg naar voren. Juist. Juist. Daar achteraan hoor. Ja. Goed zo. Nog een beetje toestaan, Marijke. Kijken of je in de galop nog een beetje wil rekken. Ja. Ja, braaf. Zo. Braaf. Zo, ja. Geef hem nog maar een beetje lucht. Ja, jongen. Braaf. Zo. Juist. Juist. Ga maar mee. Ga maar mee. Zo, ja. Dat werkt. Mooi. Dat is goed, Marijke. Zo daag je hem steeds een beetje uit van ik ga mee, ik hou jou niet tegen. Ja, mooi. Kijk. Dan krijg je meer op eigen benen. Springt hij ook vrijer door van achteren. Zo. Dat werkt. Ja. Ja, dat werkt. Zo, ja. Mooi. Kun je weer draven. In de draf even gebruik maken van de voorwaartse drang. Zo. En dan een keer hand veranderen. Hals geleidelijk aan. Laten zakken. En even weer stap. Zo, ja. Mooi. Ja, dat werkt hoor. En doorstappen. Juist. En leren rek naar voren te maken. Juist. Juist. Dat ja. Dat leren. Zo. Hou licht contact en laat hem daar naartoe stappen. Dat is mooi, Marijke. Die kant op werken. Ja. Zo. Goed zo. Juist. Zo aan de gang. Mooi. Rustig aan weer opnemen. Een keer weer aandraven.
Goed zo. Deze houding, Jelmer, dit is een mooie houding. Nou heb je hem mooi open in het front. Ja, dat werkt hoor. Zo. Daar leren. Goed. Een keer aangalopperen. Neem de tijd hoor. Juist. Juist, dat werkt Marijke. Nou blijft hij al mooier onder jou in de galop. Zo. Geef hem mee. Ja. Dat Marijke. Heel goed. Daar krijg je mooi rek en lengte in het frame. Juist. En dan kan hij van de grond springen. Dan kan hij doorgeven van achteren. Ga maar mee hoor. Zo. Juist. Ga maar mee. Dat werkt. Ja. Goed zo. Juist. Oké. Goed gedaan, Jelmer. Dat is mooi. Ja. Kijk. Daar krijg je galop. Zo, ja. Zo werken. Een keer weer draven. Mooi. Juist. Nu kun je even in die draf profiteren van de voorwaartse drang van de galop. Zo. Juist, daar tegenaan. En weer naar de stap. Ja, mooi. Braaf. Zie. Oké. En ontspannen in de lagere lijn en even doorstappen. Braaf. Ja. Zo. Ja, mooi. Ja hoor, zo stap je er goed doorheen, Jelmer. Zo. Dat is belangrijk. Dat je het frame gemakkelijk kunt verlengen en makkelijker nog erin kan laten zakken. Dat je ontspant in de bovenlijn. Daar naartoe. Oké. Ook Marijke en Jelmer, heel vriendelijk bedankt voor jullie presentatie. En dank aan Jelmer en Marijke voor de presentatie. Wij wachten zo dadelijk op de binnenkomst van groep 14. En dan ziet u weer 2 3-jarige hengsten. En vandaag is de tweede voorrijdag, de tweede van in totaal 3 voorrijdagen. En de derde voorrijdag staat gepland op 17 augustus. En dan valt ook het uiteindelijke oordeel of de hengsten doorverwezen gaan worden. U ziet binnenkomen nummer 25 en nummer 15. En 25, dat is Ide W. Een 3-jarige sterhengst van Beend 517. En zijn moeder is Doutsen Marijke H. Stermerrie van Harmen 424. Ide komt uit de merrielijn 47. Heeft een verwantschap van 17,95% en een schofthoogte van 1,67 meter. Hij is gefokt en een eigendom van de familie Wiegersma in Damwoord. En hij wordt aan u gepresenteerd vandaag door Iris Wijnstra.
En de tweede hengst, die wordt aan u gepresenteerd door Daan Visser. En dat is de hengst met nummer 15, Ime van de Grote Welen. En ook Ime is 3 jaar, een sterhengst van Auwert 514. En zijn moeder is Daisy C. van de Weidewormer, model dubbel A-merrie van Omer 493. Ime komt uit merrielijn 25. Hij heeft een verwantschap van 17,97% en een schofthoogte van 1,65 meter. Ime is gefokt en in eigendom van de familie Jansen uit Heten. En u ziet Daan Visser presenteert hem vandaag aan u. Daan en Iris, veel succes met de presentatie van deze twee hengsten. Group number 14, you see 2 young stallions, both are 3 years old. With number 25, Ide W, he's a star stallion by Beant 517. His dam is Doutsen Marijke H, a star mare by Harmon 424. Ide is from mareline 47. He has a kinship of 17.95%. His height at Widders is 1.67. And Ide is bred and owned by the Wiegersma family in Damwoude. Ide is presented to you by Iris Wijnstra. And you can recognize her with the yellow of the orange band on the upper arm. With number 15, also 3 years old, star stallion Ime van de Grote Welen. Ime is from Auwert 514 and his dam is Daisy C. van de Weidewormer and she's a model double A mare from Omer 493. Ime descends from mareline 25, kinship is 17.97% and his height at Widders 1.65. Ime is bred and owned by the Jansen family in Heten and he is presented to you today by Daan Visser. Wij vervolgen met groep 14, Iris en Daan. Dan een rustig overgang naar de draf, Daan. En zelf ook een beetje bepalen van wendingen, overgangetje. Braaf. Het gaat er eerst om dat hij zich zo gemakkelijk mogelijk onder jou beweegt. Ja. Zo, ja. Tempo nog niet te hoog. Braaf. Zo. Juist. Deze houding, Iris. Zo mooi er tegenaan. Ja. Daar, ja. Precies. Daar vang je mooi even op. En dan weer erachteraan rijden. Zo. Juist. Ja, dat is mooi, Daan. Goed zo. Ja. Ook die stap daartussenin, Daan, als je de overgang naar de stap maakt, geef hem dan nog een beetje meer ruimte. Of wend een keer af, dat hij nog net wat ontspannender blijft in de stap. Zo, oké. Juist, braaf. Dat werkt, Iris. Zo, ja. Ja, en weer aandraven. Ja, dat. Mooi. Oké. Zo. Zo doorrijden. Een keer een overgangetje naar de galop opbouwen.
Juist, zo mooi achter de hand aandrukken, Iris. Geef hem daar een beetje de ruimte. Ja. Zo. Oh, braaf. Zo. Ja. Oké. Nou, dan neem je even een keer terug, Iris. En dan doe je even een keer weer opnieuw. Zo, braaf. Zo, pak maar een keer een grote volte. Dat hij even een beetje de rust erin krijgt. Zo. Ja. Juist, deze houding is wel goed, Daan. Zo ernaartoe, hoor. Zo is die houding wel mooi. Braaf. Zo, dat werkt. Ja. Oké. Oh. Oh, dat lukt al, Iris, hè? Zo, juist. Even weer terug naar de stap. Even weer ontspannen. Braaf. Ja, in de stap. Laat hem dalen in de hals. Ja, druk dat mooi weg naar voren. Zo, daar achteraan. Ja. Zo. In de stap een keer hand veranderen. Zo. Dat is wel mooi, Iris. Daar begint hij mooi te ontspannen. Ja. Zo stappen, hoor. Juist. Goed zo, goed zo. Kom maar, kom maar. Ja. Bouw maar weer op, Daan, naar een stukje draf. Goed. Oké. Zo, bouw maar weer op, Iris. Nou, een beetje fris, hè, in het begin, hè? Ja, dat mag. Zo. Ja hoor, draag maar weer aan. Juist. Deze houding is wel goed, Daan. Zo komt hij mooier op lengte er tegenaan, hoor. Deze houding is goed. Ja, keurig. Kijk. Zo krijg je verbinding naar de hand toe. Ja. Zo leren werken. Ja. Mooi. Daar, Iris. Dat werk. Een keer voorbereiden voor een galopje. Zo, ja. Mooi. Zo is goed, hoor. Ja, mooie overgang. Goed gedaan. Dat werkt aan. Nou heb je hem er mooi voor staan. Met zijn hoofd. Juist. Juist. Dat is mooi. Goed. Daar leren werken. Ja. Goed. Ja. Zo. Oké. Goed gedaan. Nou kan je al een beetje bijdrukken, Iris, met je binnenbeen. Ja. Nou accepteert hij al beter jouw hulp. Goed, zo een keer weer draven. Dit is mooi. Dat is goed. Zo werken, hè. Zo, braaf. Juist. Kijk, mooie houding, hoor. Keurig. Zo leren werken. Ja. Oké. Laat de hals geleidelijk aanzakken en maak een overgang naar de stap. En in die stap direct uitschuiven naar voren. Ja. Ja, mooi. Goed. Zo doorstappen. Ja. Ja, en ook deze dame en heer, Iris en Daan, hartelijk dank voor jullie presentatie.
Dank Iris en Daan voor de presentatie. Natuurlijk ook Johan voor de mooie begeleiding van deze jonge hengsten, die Amazones en ruiters. De baan is vrij voor groep nummer 15. En in die groep zult u 1 hengst in de baan zien. En dat is de hengst met nummer 10. Dus we hebben een oneven aantal hengsten vandaag. En dat betekent dat er in 1 groep 1 hengst zich zal presenteren. En dat is nu bij groep 15. Dus alle ogen zijn gericht op hengst nummer 10. En dat is Iepke van de Peesterhoeve. Iepke is een 3-jarige sterhengst van Mijnte 490. En zijn moeder is Lopke van de Peesterhoeve. Een stermerrie van Marcus 491. Iepke komt uit de merrielijn 99. Hij heeft een verwantschap van 18,25% en een schofthoogte van 1,66 meter. Iepke is gefokt en in eigendom van Jaap Eckhart uit Peest. En u herkent ze ongetwijfeld al. Ze is de hele ochtend al jonge hengsten aan het presenteren. In het zadel van Iepke zit Franka Loos. En zij gaat de presentatie van Iepke verzorgen. Franka, veel succes. En wij zijn weer een en al oor voor de toelichtingen en de aanbevelingen die Johan doet bij deze jonge hengsten. You see group 15. That's only 1 young stallion with number 10, Iepke van de Peesterhoeve. Iepke is 3 years old, star stallion by Mijnte 490. And his dam is Lopke van de Peesterhoeve. She's a star mare by Marcus 491. Iepke is from mareline 99. He has a kinship of 18.25% and his height at withers is 1.66. Iepke is bred and owned by Jaap Eckhart in Peest and he's presented to you by Franka Loos. Wij vervolgen met groep 15.
de nummer 10 met Franka. Zo even een beetje kunnen schakelen, Franka. Dat hij iedere keer leert wachten en dan weer een beetje naar voren. Ja, braaf. Hou maar, niet gekker. Zo. Ja. Zo net even aanvragen en er weer uit. En dat hij, juist, dat stukje, hou maar, dat is goed, dat is goed. Dat is goed. Zo, ja. Braaf. Zo kan hij het mechaniek in zijn lichaam beter gebruiken. Mooi. Juist. Dat werkt hoor. Zo, hou dat zo mooi voor je. Ja, daarheen. Goed, goed. Daar pakt hij mooi op. Moet even mesten. Ja, ja. Zo. Een keer aangalopperen. Braaf. Tijd nemen hoor. Zo. Ja. Goed. Goed. Laat eerst even gaan, hè. Laat hem eerst even een beetje afrollen naar voren. Ja. Dat hij daar even de spanning een beetje kwijt kan. Braaf. Goed zo. Laat dat maar even gaan. Zo. Dat werkt. Ja. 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 Kijk. Oké, even een keer weer draven. Braaf. Mooi. Zo. Goed zo. Juist. Daar even weer een beetje toestaan dat hij de hand mee gaat nemen. Ja, die kant op. Juist. Zo. Hou maar, niet meer. Braaf. Zo. Kijk. Even een keer stappen. Dat is al goed hoor. Braaf. Juist. Oké. En doorstappen. Ja. Ja. Dat uitschuiven. Zo ja. Mooi. Nou begint hij de bovenlijn los te laten. Ja, dan krijg je het meer aan het schrijden. Ja, zo. Zo, goed zo. Kijk, braaf. Dat is de bedoeling. Zo, ja. En dan gaan ze ook een keer diep ademen. En dan raakt een heel stuk van die innerlijke spanning raak je kwijt. Bouw maar weer op. Zo ja. Goed. Daar naartoe. Juist. Dit tempo. Braaf. Zo. Ja. Nou zakt hij net ietsjes meer naar voren. Daar er tegenaan. Juist. Dat is belangrijk. Goed zo. Een keer opbouwen naar de galop. Ja, mooi. Zo. Goed zo. Braaf. Juist. Daar naartoe. Ja hoor. Laat dat eerst maar even een beetje komen. Braaf. Dat hij even een beetje af kan rollen naar voren. Juist. Oké, oké. Mooi. Dat wordt beter. Zo ja. Kijk. Dat wordt al beter. Mooi. Een keer draven. Zo. Juist. Goed zo. Goed zo. Juist. Laat hem daar even naartoe draven. Ja, even gebruik maken van die galop. Kijk. Ja, dan kun je een achterbeen pakken. Braaf. Juist. Net naar voren. Net naar voren houden. Dat stukje, ja. Goed zo. Daar. Kijk. Zo door de nek. Kijk. Dan wordt hij vloeiend in de bewegingsafloop naar voren. Juist. Dat is hem. Oké.
Daarheen. Laat maar stappen. Dat werkt hoor. Dat hij net mooi zo doorgeeft naar voren. Dat het mooi vloeiend naar de hand toe loopt. Dan krijg je de bewegingsafloop ook heel mooi vloeiend en ruimgrijpend. Goed. Ja. Juist. Dat. Ja hoor. Mooi. Franka, bedankt. Dankjewel Franka. Alle ogen op één jonge hengst gericht. Dat hebben we allemaal mooi kunnen bekijken. Wij maken de baan vrij voor groep nummer 16. En dat zijn de hengsten met de nummers 31 en 36. En u ziet nummer 31 de baan binnenstappen met Marijke Boelen. En 31 is Wobbe T. van Sessing. Een sterhengst, geboren in 2023, dus 3 jaar jong. Vader is Faust 523 en de moeder is Jinne T. van Sessing. Een kroon triple A-merrie van Tiede 501. Wobbe is afkomstig uit merrielijn 44. Hij heeft een verwantschap van 18,45% en een schofthoogte van 1,68 meter. Wobbe is gefokt en in eigendom van de familie Tank in Vragender. En de tweede hengst in deze groep 16 is de hengst met nummer 36. En dat is Sylvester van Zomerstaten. Ook Sylvester is 3 jaar. Sterhengst van Gosse 526. En zijn moeder is Zilverschoon van Zomerstaten. Ster Sport dubbel A-merrie van Hessel 480. Sylvester komt uit merrielijn 8. Heeft een verwantschap van 18,43% en een schofthoogte van 1,66 meter. Hij is gefokt en in eigendom van Zomerstaten BV in Mijnsheerenland. En Sylvester wordt gereden en aan u gepresenteerd door Shannon van Manen. Dus Shannon en Marijke, veel succes met de presentatie van deze 2 hengsten. And this is a group number 16 with the stallion number 31 and 36. 31 is Wobbe T. van Sessing. He's 3 years old, star stallion by Faust 523. This dam is Jinne T. van Sessing. She's a crown triple A mare by Tiede 501. Wobbe descends from mareline 44. He has a kinship of 18.45%. And his height at Widders is 1.68. Wobbe is bred and owned by the Tank family in Vragender and presented to you by Marijke Boelen. Number 36 is Sylvester van Zomerstaten. Sylvester is 3-year-old star stallion by Gosse 526. Sylvester Dam is Zilverschoon van Zomerstaten. She's a star sport double A mare by Hessel 480. Sylvester descends from mareline 8.
He has a kinship of 18.43% and his height at withers is 1.66. Sylvester is bred and owned by Zomerstaten BV in Mijns-Herenland and he is presented to you by Shannon van Manen. Ja, dat werkt. Goed. Ja. Zo. Ja, druk dat nog een beetje meer naar voren, Marijke. Dat die, ja, als dat kan, dat zou mooi wezen. Als je net iets makkelijker de hand wil volgen. Ja, precies. Zo, ja, dat stukje werk. Dat is eigenlijk wel een goede houding om in te beginnen. Ja, juist. Nou komt hij al beter, Shannon. Nou begint hij zich al een beetje te ontspannen. Als kan, laat je de teugel nog een beetje vieren, dat hij ietsjes meer lengte kan maken. Maar je voelt zelf aan wat er kan. Zo, juist. Juist. Goed zo, kijk. Dat stukje werk. Zo daarin meegaan, dat hij net een beetje meer lengte kan maken. Zo, braaf. Goed. Ja. Dit werk hoor. Zo. Zo leren. Ja. Mooi. Dat is goed, Marijke. Daar naartoe hoor. Klein beetje optillen met je binnenhand. Klein beetje ondersteunen met binnenbeen. Dan druk je nog net een stukje mooier er tegenaan. Even een keer afwenden, Marijke. Ja, anders dan heb je hem straks achterop je. Zo. Zo, ja. Dat. Goed. Daarin mee, hè, Shannon? Zo, ja, precies. Oké. Ja, braaf. Ja. Zo. Goed zo. Ja hoor. Mag je zo nog een keer aanspringen, Shannon? Juist, dat werkt, Marijke. Ga mee, hè. Laat hem daar achteraan lopen. Daar achteraan laten. Juist. Die kant op, hoor. Zo. Juist. Een keer weer draven en even een keer weer stappen. Ja, druk hem maar weg in de stap. Druk hem maar, ja, nog een beetje aandrukken. Ja, dat. Juist. Zo leren de hals te gebruiken. Door naar voren. Ja, door naar voren. Juist, dat werkt, Shannon. Zo, kijk. Kijk, dat. Ja, mooi. Daar krijg je ruimte in de stap. En ruimte in het frame. Lengte in het frame. Zo. Oké. Ja, braaf. Goed. Deze luchtigheid, Shannon. Zoals je daar aandraaft, dan begint hij eigenlijk heel mooi luchtig aan te draven. Omdat je hem net iets mooier vanuit die stap, had je hem wat meer ruimte gegeven. Nou, dan kan hij ook mooier, kijk, ga daar maar in mee. Ja. Ga daar maar gewoon in mee. Juist. Juist, dat werk leren. Goed, kijk. Zo, ja. Dat is een mooie houding. Goed zo. Daar tegenaan, Marijke. Ja, daarin mee. Zo, ja. Goed. Wend maar even een keer af, Marijke. Dan heb je de ruimte weer. En dan kun jij ook aangalopperen. Ja. Goed, Shannon. Daar achteraan. Juist. Daar mooi in meegaan. Ja. Ja. Ja, braaf. Kijk. Nou geef jij hem de ruimte. Ja hoor. Daar kan hij zijn krachten gebruiken. Zo.
Juist. Mooi. Die kant op, Shannon. Dat is mooi. Goed, Marijke. Daar, ja. Daar laten lopen. Ja hoor. Daar begint hij er mooi aan te werken. Ja. Ja. Fijn. Zo. Oké. Vang maar op. Zo. Ja. Even zo erachteraan rijden in de draf. Even gebruik maken van die voorwaartse drang. En dan bouw je zo af naar meer lengte en naar de stap. Beter, Shannon? Daar komt hij er beter uit. Ja. Zo, ja, dat werkt. Goed. Juist. Zo er naartoe. Mooi. Ja. Zo er naartoe. Kijk. Dat is een mooie halshouding, Marijke. En doorstappen. Ja, dat is een mooie houding. Zo. Goed. Goed. Ja hoor. Juist. Mooi. Stappen, stappen. Nu ook die, ja, dat die neus nog een beetje wegdrukt. Ja, daarheen stappen. Ja, dat leren. Goed. Mooi. Ook deze beide dames heel vriendelijk bedankt voor de presentatie. Met dank aan Marijke en Shannon voor hun presentatie. Wij vervolgen met groep 17. En dat zijn de hengsten met nummers 39 en 46. Kijk, nummer 39 heeft er zin in. Dat is Tjerre W. En Tjerre is 4 jaar en een sterhengst van Auwert 514. En zijn moeder is Wanda Mincheka en zij is een stermerrie van Pieren 448. Tjerre komt uit de merrielijn 110, heeft een verwantschap van 18,35% en een schofthoogte van 1,69 meter. Tjerre is gefokt door de familie Wilms Strijbos uit Grashoek en in eigendom van de familie Tank uit Vragender. Hij wordt vandaag aan u gepresenteerd door Sabine van de Loenhorst. En de tweede hengst van deze groep 17 is de hengst met nummer 46. En dat is Sidon W. Sidon wordt aan u gepresenteerd door David Derksen. Sidon W is 5 jaar. Ster triple A hengst dankzij een IBOP van 85,5 punten. Sidon is een zoon van Waander 512 en zijn moeder is Reza van de Stoven, stermerrie van Timon 456. Sidon komt uit de merrielijn 2.
Hij heeft een verwantschap van 17,34% en een schofthoogte van 1,64 meter. Sidon is gefokt door A. Wink uit Elehuizen en in eigendom van stoeterij Friese Visser en mevrouw Merle Veurink uit Ureterp. Sabine en David, veel succes met de presentatie van deze hengsten. This is group number 17 with the stallion numbers 39 and 46. 39 is Jerry. He is born in 2022, so he's 4 years old, a son of Howard 514, and his dam is Wanda Minchika. She's a star mare by Pier 448. Jerry descends from mare line 110. He has a kinship of 18.35%, and his height at withers is 1.69. Jerry is bred by the Wilms Strijbos family in Grashoek and owned by the Tank family in Vragende. And he is presented to you by Sabine van der Loenhorst. With number 46, also a 5-year-old star stallion with a AAA predicate. And the AAA is Sidon deserved with thanks to an IBOP of 85.5 points. Sidon is a son of Wander 512. His dam is Reza van der Stoven, star mare by Timon 456. He is from Mareline 2, kinship of 17.34%, and his height at withers is 1.64. Sidon is bred by the Wink family in Elehuizen and owned by stoeterij Friese Visser and Merle Veurink in Ureterp. And Sidon is presented to you by David Derksen. Wij vervolgen met groep 17. Sabine en David. Zo. Ja, deze draf, David. Daar een beetje mee schakelen. Zo een paar keer een beetje opvangen en er weer uit. Zo. Ja. En iedere keer in de hand, Sabine, aan hem vertellen dat je het niet tegen wil houden. Zo. Ja, ja, dat vragen, David, van achteren uit. Zo, ja. Met kleine tempowisselingen beginnen. Ja, dat is wel mooi, Sabine. Zo er tegenaan. Zo, ja. En weer opvangen. Ja, ja, mooi, mooi. Ja, braaf, braaf, braaf. Goed, niet gekker. Zo. Als hij zomaar net reageert, Sabine, dat is mooi. Juist. Dit werkt, David. Ja, zo een beetje verzorgen in de hand. Dat je nog net wat makkelijker afkoudt aan het bit. Dat je de hulp die je geeft nog wat makkelijker doorgeeft in het lichaam. Ja, dat is wel mooi. Kijk, deze houding. Zo, een keer aangalopperen. Gewoon tijd nemen, hè, Sabine? We hebben alle tijd. Zo, mooi. Ja, zo. Juist. Goed, daar naartoe. Zo, ja, daarheen.
juist. Die houding, David, dan kan hij er mooi naar voren tegenaan springen. Ja, mooi. En dan weer een beetje eruit, hè, Sabine? Dat je hem ook iedere keer net weer een beetje aan kan zetten. Ja, braaf. Ja, goed. Kijk, dat. Dat stukje hoort er ook bij. Ja, mooi. Dan pakt hij veel bodem. Braaf. Juist. Dat is goed. Zo. Een keer weer draven. Mooi hoor. Ja. Zo, ja. Ja, daar kun je al mooi een beetje aan werken, Sabine. Die kun je al mooi een beetje bij elkaar rijden. Zo. Zo. Juist. En een keer weer overgang naar de stap. En dan in de stap mooi de lengte maken in het frame. En doorstappen. Zo. Ja. Ja, dat. Zo leren stappen. En daarbij hand veranderen. Zo, stap maar. Ja, dat. Dat. Ja. Daar stapt hij er mooi in, David. Dan trekt hij mooi over de rug naar de hand toe. Dat stukje werk. Zo. Juist, juist. Mooi. Zo weer opbouwen naar de draf. Ja, zo voor je. Ja, goed. En ook in die draf eerst weer een paar keer die ophouding door laten komen. Deze houding is goed, David, dat je hem er zo tegenaan rijdt. Daar. Niet korter, zo. Ja. Ja, en af en toe de hand weer een beetje toestaan, dat hij daar moet blijven. Ja, dat werkt, Sabine. Goed zo. Juist. En dan kun je een beetje vooruit en weer terug en weer vooruit. Daar kun je iets mee. Braaf. Ja. Goed zo, Sabine. Maak dat heel makkelijk aan de voorkant. Dat je niet te veel in je hand erin moet tillen. Laat hem op eigen benen daar naartoe komen. Ja, braaf. Zo, ga daar maar een keer in mee. Ja. Zo maar eens een keer aangalopperen, David. Braaf. Ja, mooi. Dat doet hij makkelijk. Zo, ja. Zo leren galopperen. Juist. Dat werkt, hoor. Zo mooi naar voren er tegenaan. Juist, juist, juist. Oké. Oké. Goed gedaan. Een keer weer draven. Zo. Braaf. Ja. Mooi. Dat is goed werk, Sabine. Zo, ja. Juist. Goed. En nou in de draf mooi zo voor je uitzetten. Dat je die impuls van de galop gebruikt in de draf. Ja. Zo. Juist. Dat weer voor je uit. Ja, daar. Goed zo. En dan vang je hem een keer weer op, David, dat hij net weer een beetje onder je blijft. Zo. Zo. Niet te rond, hè? Zo. Juist. Ja. En even een keer weer naar de stap. Zo. Juist. En doorstappen. Ja. Zo stappen, David. Dat scharniert mooi door het lichaam. Ja. Goed. Zo laten werken. Ja. Goed hoor.
Ja, ook Sabine en David, bedankt voor de presentatie van jullie hengsten. En dat waren Tjerre en Sidon met Sabine en David. Dank jullie wel. Groep 18. En die bestaat uit de hengsten met de nummers 40 en 42. En u ziet al binnenkomen de nummer 40. En dat is Mart van de Noesterhoeve, Ster Sport AA. En Mart is de oudste van de hengsten die u vandaag hier voorbij ziet komen. 6 jaar. En met een IBOP van 78 punten heeft hij ook het AA-predicaat al binnengehaald. Mart is een zoon van Rommet 498. En zijn moeder is Petra Maaike van der Noesterhoeve. Zij is een ster sportmerrie van Jisse 433. Mart komt uit de merrielijn 45. Heeft een verwantschap van 17,72% en een schofthoogte van 1,73 meter. Hij is gefokt en in eigendom van Pieter en Titi Okkema uit Witmarsum. En Mart wordt vandaag aan u gepresenteerd door Berber van der Meer. De tweede hengst uit deze groep, dat is de hengst met nummer 42, Tije VDM. Tije is geboren in 2022, dus hij is een 4-jarige sterhengst van Epke 474. Zijn moeder is Lotte van de Marbohoeve en zij is een ster AA-merrie van Oldrik 457. Tije komt uit merrielijn 214, heeft een verwantschap van 17,79% en een schofthoogte van 1,62 meter. Tije is gefokt door Van der Meulen uit Ziegerswoude en in eigendom van Tjalling de Boer uit Sint-Johannesga. En hij wordt aan u gepresenteerd door Franka Loos. Franka en Berber, veel succes met de presentatie van deze hengsten. This is group number 18 with the stallions with the numbers 40 and 42. With 40 you see Mart van den Noesterhoeve. Mart is Star Sport AA stallion, 6 years old, sired by Romert 498. His dam is Petra Maaike van den Noesterhoeve. She's a Star Sport mare by Jisse 433. Mart is from mareline 45. He has a kinship of 17.72% and his height with us is 1.73. Mart is bred and owned by Pieter and Titi Okkema uit Witmarsum and he's presented to you by Berber van der Meer. The second stallion is number 42. 42 is Tije VDM. Tije is a star stallion. He's 4 years old. His father is Epke 474 and his dam is Lotte van der Marbohoeve. She's a star AA mare by Oldrik 457. Tije is from mareline 214. He has a kinship of 17.79% and his height with us is 1.62. Tije is bred bij Sjoerd van der Meulen in Ziegerswoude and owned by Tjalling de Boer in Sint-Johannesga and presented today to you by Franka Loos.
Wij vervolgen met groep 18. Berber en Franka. Weer een groep oudere hengsten. Kunnen al iets meer laten zien van in hun overgangen en in hun schakelingen. Ja. Maar alles staat of valt hoe je het naar de hand toe hebt, hoe je de aanleuning hebt, hoe die na wil geven. Dus dat blijft eerst centraal staan. En dan kun je van daaruit iets meer vragen in een overgang. Zo. Juist, dat werkt, Franka. Zo, ja. Goed. Ja. Braaf. Ja. Doe maar korte stukjes, Berber. Je wil zo'n klein beetje om je linkerbeen. Een beetje aan schouder voor denken. Nou, dan met binnenbeen niet te ver naar achteren. Wel een keer aanleggen met been, dat hij reageert. En dan weer vanaf blijven. Ja, en er weer uit. Doe 3, 4, 5 passen en er weer uit. Dat hij niet te veel over de rechterschouder eruit gaat lopen. Rechterkant er een beetje bij houden. En ook tussendoor ook weer stukken weer gewoon recht. Braaf, juist. Zo, ja. Ja, dat werkt. Steeds even weer opvangen, Franka. Steeds even weer een beetje op kunnen sluiten van achteren. En er weer uit. Ja, braaf. Dat is niet erg, dat is niet erg. Zo, dat werkt wel. Berber. Ook al galoppeert je een keer aan, niet erg. Je werkt gewoon rustig door. Ja. Ook in de draf, Berber, vang nog een keer op. Dat de draf niet te loperig wordt. Zo even een keer zeggen, oh, wachten op mij. Juist, juist, dat. Anders krijgt hij net te veel haast, waardoor hij dan van het achterbeen wegloopt. Dit is beter, als je hem een paar keer zo even opvangt. Klein beetje, ja. Dat het zwaartepunt van het paard niet te ver naar voren komt te liggen. Zo, juist. Dit werkt. Goed. Ja. Ja. Precies. Ja, en er weer uit. Zo, ja. Kijk, daar heb je meer aan. Gewoon even een paar passen en er weer uit. Goed. Zo, ja. Daar maar eens tegenaan. Druk je hand zo mee naar voren, dat hij daar mooi de hand op gaat zoeken. Niet te veel willen regelen in de teugels. Laat daar een beetje geworden. Zo. Ja, dat hij nog wat constanter en wat stabieler wordt. Daar tegen de hand aan. Juist, dat werkt. Zo, ja. Dat is wel een mooie draf. En ook een betere verbinding. Van daaruit kun je altijd opbouwen. Braaf. Zo. Goed gezien. Juist. Ja, dat. Dat. Mooi. Goed. Ja, zo leren stappen. Mooi. Zo er tegenaan, Franka. Juist. Juist. Dit tempo, hoor. Zo ontwikkelt hij de takt. Ja. Mooi. Zo. Even een keer afwenden. Ja. Zoek even de ruimte. Braaf. Goed. Bouw een keer op naar een galopje. Braaf. Zo. Juist. Ja. Goed. Ja. Goed. Daar naartoe, hoor. Zo voor je. Ja, dat.
Zo doorrijden. Ja, braaf. Zo, doorrijden. Ondersteun hem nog een beetje aan de binnenkant, Berber. Met je binnenbeen ondersteunen, dat hij voor je uit... Ja, daar rechts een beetje helpen. Daar naartoe drukken. Oké. Keer weer draven. Zo. Ja, goed. Dat doe je goed. Zo vanuit je rechterbeen een beetje helpen. Naar buiten te duwen. Ja. Zo. En er tegenaan draven. Naar voren. Ja, daar. Daar naartoe rijden. Juist. Zo van achteren uit beginnen. Juist. Daar, ja. Goed. Goed. En nou even een keer weer stap en hand veranderen. Ja. Doorstappen. Ja, mooi. Kijk. Zo leren. Zo leren te ontspannen. Zo leren het lichaam te gebruiken. Juist. Zo. Draaf maar weer aan. Ja. Deze houding is beter, Berber. Zo naar de hand toe. Ja. Goed. Hou je hoefslag vrij. Ja. Ja, zo. Oké. Braaf. Zo, draaf maar weer aan, Franka. Ja, daar naartoe, Berber. Zo naar de hand toe drukken. Ja, hand stil. Hand mooi stil. Ja. Zo, dan doe je hem een keer weer aangalopperen. Juist. Zo. Ja. Ja. Kom maar, kom maar, kom maar. Goed. Zo voor je uit, Berber. Druk dat. Ja, druk dat. Ja, goed. Hij komt vanzelf terug. Ja. Zo. Daarheen. Kom maar. Die kant op, Franka. Ja. Daarheen. Ja. Zo. Oké. Oké. Goed zo. Keer weer draven. Braaf. Zo, neem maar terug. Ja. Even doordraven. Even kijken of hij de voorwaartse drang mee kan nemen. Ja, braaf. Oma. En weer terug, Berber. Oma. Zo. Oké. Oké. Zo, ja. Goed. Daar naartoe, hoor. En een keer weer stap. En een keer weer uitschuiven in de stap. Juist. Ja. Juist. Zo doorstappen. Braaf. Goed. Ja, zo doorstappen. Mooi. Ook deze beide dames heel vriendelijk bedankt voor jullie presentatie.
Ja, dat waren Mart en Tijen, gereden door Berber en Franka. Wij vervolgen met groep 19. En groep 19, daar komen de hengsten in met de nummers 11 en 29. En de hengst met de nummer 11 wordt gepresenteerd door Shannon van Manen. En die herkent u ook aan de oranje band aan de bovenarm. Nummer 11 is Zorro O. En Zorro is een 3-jarige sterhengst, dus weer even schakelen met de leeftijd. 3 jaar, een zoon van Hilbrand 525. En zijn moeder is Yveske, een kroon dubbel A-merrie van Beert 411. Zorro komt uit de merrielijn 43, heeft een verwantschap van 18,47% en een schofthoogte van 1,65 meter. Zorro is gefokt en in eigendom van de familie van Orsele Nielsen uit Hellevoetsluis. En hij wordt gepresenteerd vandaag door Shannon van Manen. En met 29 ziet u Zero van de Heerbrink. En ook Zero is 3 jaar sterhengst en hij wordt gepresenteerd door Daan Visser. Zero is een zoon van Tjebbe 500 en zijn moeder is Heerbrinks Hilly. Zij is een sterren dubbel A-merrie van Menne 496. Zero komt uit de merrielijn 28. Hij heeft een verwantschap van 18,49% en een schofthoogte van 1,64 meter. Zero is gefokt en in eigendom van stal Herenbrink uit Liederholthuis. En in het zadel vandaag zit Daan Visser. This is group number 19 with the stallion numbers 11 and 29. And both stallions are 3 years old. Zorro O is the stallion with number 11. He's a star stallion by Hilbrand 525. And his dam is Yveske. She's a crown double A mare by Beert 411. Zorro descends from mare line 43. He has a kinship of 18.47% and his height at Widders is 1.65. Zorro is bred and owned by the Van Orsele Nielsen family in Hellevoetsluis and presented to you by Shannon van Manen. And number 29, the second stallion in this group, is Zero van de Herenbrink, 3-year-old star stallion, sired by Tjebbe 500 and his dam is Herenbrinks Hilly, a star double A mare by Menne 496. Zero is from mare line 28. He has a kinship of 18.49%. His height at Widders is 1.64. And his breeder owners are Stal Herenbrink in Liederholthuis. And Zero is presented to you by Daan Visser.
Wij vervolgen met groep 19, met Daan en met Shannon. Weer een groep 3-jarigen. Zo ja. Mooi een beetje tijd nemen, Daan, dat hij een keer opvangt. Zo gauw je hoort dat hij zich een keer vangt in de ijzers, dan ligt tempo net wat te hoog en dan ligt het gewicht net wat te veel voorover. Dus dan even een keer opvangen, even, ja, dat is beter. Dan krijg je het mooier in balans. Zo, ja. Ja. Goed. Ja, dit werkt, Shannon. Zo, braaf. Juist, hij wil. Veel goal. Dus iedere keer even weer ontspannen, even weer gemakkelijk. Ja, braaf. Mooi. Zo, ja. Ja, dat werkt. Dus zo iedere keer uitnodigen van even opvangen, hand weer toestaan. Even opvangen, hand weer toestaan. Dat hij dat nog beter op eigen benen krijgt. Mooi, braaf. Kijk. Dat is goed werk hoor. Heel goed. Zo ja. Mooi. Juist. Oké. Ja. Tempo nog weer een beetje terug, Daan. Zo, oké. Doe maar een keer voorbereiden voor een galopje. Ja. Braaf. Ja, goed, goed. Daarheen. Mooi. Ja hoor. Ja. Mooi. Zo leren dat. Ja. Goed zo. Die kant op hoor, Daan, dat hij zo mooi naar voren, juist. Daar naartoe hoor. Ja. Ja, braaf. Dan begint hij zich net wat meer los te laten van boven. Even een keer draven, even een keer stappen. En even een keer uitschuiven naar voren, naar beneden. En hand veranderen. Ja, laat maar stappen. Laat hem maar doorstappen. Druk dat maar een beetje weg naar voren. Ja, dat idee. Zo. Zo. Ja. Ja. Goed. Goed. Daar achteraan, Shannon. Ja, mooi. Zo. Door. Goed. Goed. Zo stappen. Ja. Oké. Bal maar weer op. Dan vervolgen we even met deze van Shannon. En laten we die van Daan even stappen. Zo. Oké. Zo ja, daar achteraan. Goed. Juist. Daar achteraan, Shannon. Ja, mooi. Zo, iedere keer de hand even mee. Mee naar voren. Ja, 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 ja. Goed. Oké. Nou zoek je maar weer een plekje waar je de overgang kan maken naar de galop. Braaf. Neem tijd, neem tijd, neem tijd. Oh, zo. Oké. Neem maar even een keer weer terug, Shannon. Gewoon even een keer weer opnieuw. Braaf. Pak maar een keer een grote volte. Dat je even een beetje steun hebt van de wand.
Daan gaat zo even naar binnen, dan kun jij er een mooie keer omheen. Zo, juist. Juist, dat. En dan pak je daar ergens weer een overgang naar de galop. Juist, juist. Dat is beter. Beter. Zo. Juist, dat. Dat. Goed, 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 goed. Ja, mooi. Kijk, daar krijg je meer rust in de galop. Zo, ja. Oké. Keer weer draven. Dat is wel goed hoor. Mooi. Zo, juist. Daar achteraan. Ja, geef daar maar een beetje teugel. Laat hem daar maar eens achteraan lopen. Zo. Oké. Juist. Mooi, en die stap. Zo. Juist. En naar voren. Ja, daar achteraan. Zo, ja. Goed. Zo doorstappen. Mooi. Ja. Ja, ook jullie, Daan en Shannon, bedankt voor de presentatie. Dat waren Zorro en Zero met Shannon en Daan. Dank jullie wel. Wij vervolgen met groep 20. En groep 20, dat zijn de hengsten met de nummers 17 en 33. En u ziet met nummer 17 Watse van Horp. Watse is een sterhengst uit 2023, 3 jaar dus. En zijn vader is Herre 524 en zijn moeder Tiarda van Horp. Een kroon dubbel A-merrie van Epke 474. Watse komt uit de merrielijn 70, heeft een verwantschap van 18,39% en een schofthoogte van 1,65 meter. Wat is gefokt door de familie Mensing in Zwelo en in eigendom van SD Stables in Mierlo en stoeterij Galloper in Berkel en Roderijs. En wat wordt er aan u gepresenteerd vandaag door Denise Swinkels. En de tweede hengst in deze groep is nummer 33. En dat is Inse van Kleinweulink. Inse is een 3-jarige sterhengst. En zijn vader is Boet 516. En zijn moeder Gucci M. Model AAA Merrie van Alwin 469. Inse komt uit merrielijn 50. Heeft een verwantschap van 18,17% en een schofthoogte van 1,65 meter.
65. Hij is gefokt bij Henk Blom in Weijen en in eigendom van Tieme Visser in Lunteren. En Inze wordt aan u vandaag gepresenteerd door Tao Negishi. With group number 20, you see the stallions with the numbers 17 and 33. 17 is Watse van Horp. Watse is 3 years old, star stallion by Herre 524. And his dam is Tiarda van Horp. She's a crown double A mare by Epke 474. Watse descends from mareline 70. He has kinship of 18.38% and his height with us is 1.65. Watse is bred by the Mensing family in Zwelo and owned by SD Stables in Mierlo and Stoeterij Galloper in Berkel en Roderijs. He is presented to you by Denise Swinkels. And the second stallion is number 33, Inze van Klein-Weulink. Inze is also 3 years old, star stallion by Boot 516. And this dam is Gucci M. She's a model triple A mare by Alwin 469. Inze is from mareline 50. He has a kinship of 18.17% and his height with us is 1.65. Inze is bred by Henk Blom in Weijen and owned by Tieme Visser in Lunteren. And Tao Negishi is presenting him for you today. Wij vervolgen met groep 20, Tao en Denise. Zo. Eerst met een rustige draf beginnen, met wat kleine tempowisselingen. Zo, tempo niet te hoog. Probeer dat iedere keer weer zeggen, oh kalm. Ja, ja, braaf, dat was mooi Tao. En dan de hand weer mee, braaf, juist. Goed zo, Denise. Kalm. Dat is niet erg, dat is niet erg. Mag nog wel wat zachter in de hand. Dat je hem nog een beetje sponsiger benadert in de hand. Ja, ja, braaf. Fijn, dat is fijn. Ja. Bij sommige paarden die kunnen niet te veel druk in de mond hebben. Dus dan moet je een beetje zoeken in de hand. Een beetje soepel in de hand. In de armen, juist. En dan accepteren ze het bit beter. En dan blijven ze ook mooier in de aanleuning. Juist, dat is netjes. Zo werken, hè, Tao? Hij heeft iets geleerd, hè? Zo. Mooi. Oké. Ja hoor, dat is goed. Een keer een overgang naar een galopje. Ja, goed gezien, Tao. Heel goed. Ja, mooi Denise, mooie overgang. Zo, ja. Laat het zo maar gaan. Ja. Mooi. Ja hoor. Zo komen die paarden al mooi op lengte. Ja. Zo, ja. Goed gedaan. Juist. Dat werkt hoor. Ja. Een keer weer draven. En dan een keer weer naar de stap. En tijdens de stappen een keer van hand veranderen. En in de stap direct naar voren doorschuiven.
Ja, doorstappen nog. Als kan Denise nog een beetje rek, een beetje naar voren. Ja, dat stukje, dat hij nog net iets meer ruimte pakt. Ja, dat. Zo. Zien dat je aan het marcheren komt. Ja, daar. Druk dat naar voren, weg. Zo, ja. Ja. Hé, dat is stappen, hè, touw? Mooi. Zo er naartoe stappen. Juist. Zo doorstappen. Goed. Ja. Ja hoor, dat is goed. Zo kun je de activiteit in de stap ook net een tandje meer maken. Dat ze mooi doortreden. En dat ze ook in hun hoofd naar voren zijn in de gedachten. Ja. Mooi. Oké. Nu neem maar rustig weer op. Bouw weer op naar een overgangetje naar de draf. Ja. Eerst op je been naar voren drukken en dan heel geleidelijk neem je meer op aan de voorkant. Zo, juist. Zo mooi naar voren er tegenaan touw. Ja, dat werkt hoor. Zo, ja. Dat werkt. Goed. Deze houding touw, dat is goed. Ja. Mooi. Juist. Zo er tegenaan. Braaf. Ja, rechterbeen nog een klein beetje helpen, zo Denise. Zo. Ja. Dat is goed touw. Juist. Mooi. Keer opbouwen naar een overgang naar de rechtergalop. Zo. Ja. Ja, dat werkt. Goed. Hij sprong mooi terug. Ja. Zo, binnenbeen. Ja. Ja, precies. Ja, dat doe je goed. Zo help je hem een beetje met het stokje op de binnenschouder. Dat hij naar buiten moet. Daar naartoe werken. Juist. Goed. Zo komt hij wel mooi op lengte touw. Dat is goed. Deze hoofd-halshouding is mooi. Ja, daarheen hoor. Mooi, een keer weer draven. Touw. Ja, en een keer weer stappen en doorstappen. Doorstappen. Ja, doorstappen. Ja, druk daar maar achteraan. Zo. Mooi. Ja, dat is wel een goede houding, touw. Mooi. Ga maar mee. Ja, ga maar mee. Kijk. Dat is mooi losgelaten in de bovenlijn. Is goed hoor. Zo ja. Ja, braaf. Goed gedaan. Daar naartoe. Juist. Zo laten stappen. Ja. Mooi. Juist. Ook Denise en Touw, dank voor jullie presentatie van jullie hengsten. Mooi. Goed gedaan.
Dat waren wat van Horp en Inze van Klein Weulink. Met Denise en Tao. We gaan door naar groep nummer 21. En dat betekent de ene laatste groep van vandaag. Met de hengsten en de nummers 43 en 47. Groep nummer 21 met de hengsten 43 en 47. En hengst nummer 43, dat is Tobias van Zweeg. Tobias is 4 jaar, een sterzoon uit Detmer 519. Zijn moeder is Dagmar van Zweeg en zij is een stermerrie van Marcus 491. Tobias komt uit merrielijn 25, heeft een verwantschap van 18,4% en een schofthoogte van 1,61 meter. Hij is gefokt door Lammet Postma uit Borenswaag en in eigendom van Tjalling de Boer uit Sint-Johannesga en Hoekstra uit Oosterzee. En Tobias wordt aan u gepresenteerd door Franka Loos. En nummer 47, dat is Reitse van der Polen, ster dubbel A, dankzij een IWOP van 80,5 punten. Reitse is 5 jaar en een zoon van Waander 512. En zijn moeder is Afke van der Polen en zij is een ster dubbel A-merrie van Oldrik 457. Reitse komt uit merrielijn 103. Hij heeft een verwantschap van 17,47% en een schofthoogte van 1,66 meter. Reitse is gefokt door mevrouw Annema Hoekstra uit Horens te Zwaag en in eigendom van stoeterij Friese Visser en Merle Veurink uit Ureterp. En Reitse wordt aan u gepresenteerd vandaag door Jacob van der Heijden. You see the stallions number 43 and 47. Both stallions belong to group number 21. 43 is Tobias van Zweeg. He's a 4-year-old star stallion by Detmer 519. And his dam is Dagmar van Zweeg. She's a star mare by Marcus 491. Tobias descends from mare line 25. His kinship is 18.4% and his height weight is 1.61. Tobias is bred bij Lammet Postma in Bornswaag en owned bij Tjalling de Boer en Hoekstra in Oosterzee. Tobias is presented to you this morning by Franka Loos. And with number 47, the second stallion in this group, Reitse van der Polen, a star double A, a stallion. And in double A he deserved with an IBOP of 80.5 points. Reitse is 5 years, son of Waander 512,
En het is Demis Afke van der Polen, star double A meer bij Oldrik 457. Rijdse is Brett bij Mrs. Annema Hoekstra in Hoornse Zwaag. En owned bij Stoeterij Visser en Merle Veurink in Ureterp. En he is presented to you bij Jacob van der Heijden. Dat je die lossigheid van dat zijwaartse meeneemt. Zo, kijk, dat is wel mooi. Dus dat vraag je steeds weer. Klein beetje uitleggen. Even aan het achterbeen komen, even een beetje opsluiten. Weer uitleggen. Dat het frame, dat de hals nog net iets meer lengte krijgt. Dat hij net iets opener wordt. Ja, braaf. Dan krijg je het allemaal net wat meer op eigen benen en net wat meer lichaamsgebruik. Zo. Als wij willen dat paarden zich vanuit de achterhand verheffen in de voorhand en in de schoft naar boven moeten komen, dan kan het nooit zo zijn dat wanneer wij de hals en hun hoofd terughalen, dan kunnen ze in de schoft nooit naar boven. Dus wij moeten iedere keer weer de lengte, dat moet iedere keer weer gebeuren, Jacob. Dat hij de lengte in de hals krijgt, dat hij de lossigheid in de bovenlijn krijgt. Dat het achterbeen door kan komen naar voren. Mooi, dit werk hoor. Daar leren. Dat hij zo tot meer draagkracht komt. Juist, zo stappen Franka. Dat is mooi losgelaten. Ja. Juist, dat werk. Ook even een keer een stukje stap, Jacob. Zo. Ja. Ja, braaf. Zo kun je achter een beetje opzoeken. Ja. Zo, zo, zo. Juist. Dat is mooi, Franka. Zo beginnen. Braaf. Kalm. Juist. Goed. Daar naartoe, Jacob, dat die hals zo begint te deinen. Ja. Eén tandje rustiger. Zo. Zo, ja. En zo ook in de mond een beetje verzorgen. Dat hij net een beetje, ja, dat werkt, Jacob. Dat hij net een beetje smakelijk wordt aan je hand. Dan geeft hij het nog mooier door. Juist. Dit werkt, Franka. Zo staat hij mooi naar de hand toe. Ja. Goed, goed. Zo staat hij er mooi naartoe. Ja. En eerst in de galop even een beetje af laten rollen naar voren. Braaf. Eerst even die kant op. Zo, ja. Daarheen. Juist. Mooi. Dat is de goede houding. Ja. Ja, ga maar mee, Jacob. Laat hem maar een beetje afrollen. Laat hem een beetje uitrollen naar voren. Ja, laat hem een beetje, dat ja. Laat hem een beetje rek in het frame ontwikkelen. Zo, laat hem maar komen. Daarheen. Juist, juist, dat is goed. Ga er maar in mee. Zo, ja. Oké, een keer weer draven. Juist, dat werkt, Jacob. Daar krijg je lengte in het frame. Dat moet hij leren. Juist. Zo. Ja. Braaf. Goed zo. Ja. Mooi. Dit werkt, Jacob. Zo achter de hand aan. Ja, mooi. Goed zo. Kijk. Daar naartoe, Franka. Juist. Zo krijg je balans. Ja, en dat iedere keer korte stukjes even opvangen en er weer achteraan. Ja. Ja. Zo. Ja, mooi. Goed.
Even een keer weer stap. Braaf. Juist. Nou begint hij al een beetje te zoeken, Jacob, in de lengte. Dat is belangrijk. Zo, ja. Even een keer weer ontspannen. Dat hij even een keer diep adem kan halen. Braaf. Zo. Juist. Juist. Dat werk. En dan bouw je het maar weer op, Jacob. Zo. Goed, Franka. Daar naartoe. Ja. Ja. Ja, braaf. Ja. Zo, ja. Juist. Ja, dat is wel een mooie houding. Zo er naartoe. Goed. Goed. Daarheen. Ja. Ja. Mooie overgang, Jacob. Nou pak je dat mooi van achteren uit aan. Geeft niks, gewoon om doorrijden. Springt vanzelf terug. Ja. Zo. Niet te veel erin tillen. Laat het maar een beetje daar. Ja. Geeft niks. Hij springt vanzelf. Juist. Maar daar een beetje achteraan werken. Zo, ja. Braaf. Dat werk. Zo. Goed zo. Mooi. Kijk. Ja. Dat. Oké. Braaf. Zo. Een keer weer draven. Zo. Ja hoor. Zo werken. Mooi. Dat werkt, Franka. Niet hoger, hè. Zo er tegenaan. Ja. Mooi. Daar achteraan, Jacob. Beetje toestaan nog. Een beetje hand. Ja. Want nou begint de hals. Die begint al een beetje erin te zakken. Nou moet het neusje nog een klein beetje wegdrukken. Ja, braaf. Zo, ja. Daar naartoe werken. Juist. Nou dat neusje nog een beetje toedrukken. Kijk. Braaf. Daar naartoe werken. Goed. Juist. Daar naartoe werken. Mooi. Kijk. Dan begint de hals van boven ook losser te worden. Krijg je een mooiere kap vanuit de schoft. En dan wordt de onderhals minder. En dat moet ook. Het paard moet niet op de onderhals lopen, maar juist op de bovenhals. Die moet hij aanspannen. Juist. Dat werkt hoor. Zo. Oké. Mooi. Laat hem maar stappen. Rust, deining. Ja, braaf. Juist. Goed. Kijk, zo krijg je mooi deining in de bovenlijn. Dat werk. Ja. Fijn. Goed zo. Mooi. Ja, ook Jacob en Franka heel vriendelijk bedankt voor de presentatie. Goed gedaan. Dankjewel Franka. Ik heb even zitten tellen. Je hebt er vanmorgen 8 gepresenteerd. Knap werk. Mooi gedaan. En ook bedankt voor Jacob voor de presentatie van Reitsen. We zijn toe aan de laatste groep, groep 22. En daarin zullen de hengsten met de nummers 2 en 28 gepresenteerd worden. En voor alle deelnemers aan deze tweede voorrijdag. Wij verwachten jullie natuurlijk allemaal terug op maandag 17 augustus. Want dan is de derde voorrijdag en dan is er ook uitsluitsel of de hengst doorverwezen gaat worden naar het Centraal Onderzoek. Dus de derde voorrijdag op maandag 17 augustus. En de laatste groep beginnen we met nummer 2.
En nummer 2 is Wismar van HMV. Een 3-jarige sterhengst van Auwert 514. En zijn moeder is Wolkje van de Zunne. En Wolkje is een modelpreferente dubbel A-merrie van Alwin 469. Wismar komt uit de merrielijn 8. Hij heeft een verwantschap van 18,74% en een schofthoogte van 1,60 meter. Wismar is gefokt door Vriesenstal van HMV in Olst en in eigendom van Handels- en Exportstal Heuker BV in Zevenhuizen. En Wismar wordt aan u gepresenteerd door Sabine van de Loenhorst. En de tweede hengst in deze groep, dat is met nummer 28, Jopke van Meerten. Jopke is een sterhengst van 2023, dus ook 3 jaar. Vader is Auwert 514 en zijn moeder is Ineke van der Biel, een stermerrie van Alwin 469. Jopke komt uit de merrielijn 27. Hij heeft een verwantschap van 18,42% en een schofthoogte van 1,62 meter. Jopke is gefokt en in eigendom bij de familie van Meerten uit Lienden. En hij wordt vandaag aan u gepresenteerd door Daan Visser. Sabine en Daan, veel succes met de presentatie van deze beide hengsten. This is the last group of the second presentation day. The third presentation day is on Monday, 17 August. And we hope to see you again at that Monday. But first, the last group, the numbers 2 and 28. And the number 2 is Wismar van HMV. And Wismar is a 3-year-old star stallion, sired by Auwert 514. And his dam is Wolkje van de Zunne. She's a model preferent double A mare by Alwin 469. Wismar descends from Merlijn 8. He has a kinship of 18.74% and his height at Widders is 1.60. Wismar is bred by Vriesenstal van HMV in Olst. And the owners are Handels- en Exportstal Heuker in Zevenhuizen. Wismar is presented to you by Sabine van der Loenhorst. And the second stallion is number 28, that's Jopke van Meerten. Jopke is a star stallion, also 3 years old, sired by Auwert 514, and his dam is Ineke van der Biel, and she's a star mare by Alwin 469. Jopke is from Merlijn 27, his kinship is 18.42%, his height at width is 1.62. The breeder owners of Jopke are the Van Meerten family in Lienden, and he is presented to you by Daan Visser. Dan gaan we beginnen aan de laatste groep. Heel mooi binnen het tijdschema, met dank aan de organisatie. En ook aan de ruiters. Mooie, keurige presentatie van de hengsten, zonder incidenten. En al heel mooi de hengsten al op een rustige, ontspannen manier voorgesteld, zodat ze verder in hun opleiding mooi kunnen ontwikkelen. Sabine en Daan,
Jullie sluiten vandaag af. Zo. Ja hoor. Zo eerst maar even een paar overgangetjes maken. Stap, draf, draf, stap. Even een beetje laten wennen. Zo ja. Licht gaat aan, ik ga Ging- vanuit. Ja. Goed, dat werkt dan. Dat is een mooie houding. Zo. En dan in tempo iedere keer even weer opvangen. Ja, ja, en er weer uit. Dat scheelt. Als je hem iedere keer even een beetje opvangt en laat hem weer komen. Dus het is niet alleen maar naar voren, maar dan juist. Oké, braaf, braaf. Zo ja. Zo leert hij ook mooi dat hij in die stap direct kan ontspannen en de bovenlijn mooi loslaat. Ja. Zo, dat werkt Sabine. Juist. Goed zo. En iedere keer weer een beetje zacht maken aan je binnenhand, dat hij gemakkelijk mee wil in de voorwaartse richting. Niet te dicht bij elkaar. Zo, zo ja. Ga daarin mee. Juist, juist. Ja, dat werkt Sabine. Daar zakt hij mooi naar de hand toe. Zo ja. Een keer opbouwen naar een overgang naar de galop. Juist, dat is wel een mooie houding daar. Braaf. Zo eerst leren te ontspannen in de bovenlijn. Ja. Goed. Ja, mooi. Keurige overgang. Was direct aan jouw hulp. Ja, ja. Goed zo. Braaf. Dat is belangrijk. Dat het paard makkelijk reageert aan de hulp. Dat is ook een belangrijke eigenschap. Zo, juist. Maar hij moet ook wel de ruimte krijgen om te reageren. Goed, dat werkt Sabine. Zo, ja, dat druk jij net een beetje naar voren. Keer weer een overgang naar de draf. Braaf, zo ja. Ja, en een keer een overgang naar de stap. En daarbij gaan hand veranderen. En uitschuiven naar voren. Leren op te rekken naar voren. Ja, ja, dat. Zo ja, die kant op. Als kan Sabine een beetje wenden en nog een beetje doorstappen. Dat beetje om je been, zo ja. Dat werkt, juist. Dat je met je been aan het rijden kan komen. Net een beetje aan kan drukken. Juist, juist. Zo ja. Oké. Braaf, draaf maar weer aan. Dat is wel een mooie houding, Daan. Keurig. Dat is mooi stil, mooi op lengte er tegenaan. Kijk. Kun je wel eens ook aan het orenspel zien dat zo'n paard zich blij voelt, attent is op zijn rijder. Goed zo. Dat is een mooie houding waarin hij zijn lichaam en zijn achterbeen het beste kan gebruiken. Keurig. Ja. Mooi. Heel gemakkelijk zo aan de voorkant. Mooi, Sabine. Ja, daar komt hij aan. Goed. Hij begint dat op te zoeken. Ja. Dat is het werk, hoor. Zo, daar mooi in meegaan. Juist. Zo, ja. Kijk. Dat is mooi, Sabine. Keurig. Ja. Ja, dan krijg je ook een mooie overgang. Braaf. Zo, makkelijk. Eerst even makkelijk. Eerst even een beetje meegaan. Zo, ja.
Laat maar lopen, laat maar lopen. Ja hoor. Zo, juist. Goed gedaan, Sabine. Mooi, kijk. Want dan kun jij er een beetje achteraan rijden. Mooi. Zo werken. Ja, zo werken. Braaf. Oké. Nou, kijk, mooie rustige manier van galopperen. Een keer weer draven. En dan een keer weer naar de stap. Ja, en in de stap direct weer uitschuiven. Naar voren door laten treden. Ja, door. Door naar voren. Ja. Ja, braaf. Kijk, dat. Mooi. Zo laat je hem mooi die stap, die rust in de stap opzoeken en de ruimte. Rust, ruimte en regelmaat. Juist. Goed. Dat is stappen, Daan. Keurig. Juist. Zo een beetje wennen, Sabine. Ja. Goed. Dat werkt, Sabine. Zo wenden, zo een beetje vragen om jouw binnenbeen. Ja. Ja. Juist. Dat. Dat. Ja, braaf. Oké, mooi. Goed zo. Daarheen. Ja hoor, dat werkt. Oké, mooi. Belonen. Ook Sabine en Daan, heel hartelijk dank voor jullie bereidwilligheid en de presentatie van je hengsten. Dank u wel. Dankjewel Sabine en Daan. En natuurlijk niet in de laatste plaats ook dankjewel Johan voor een prachtige toelichting. En ik denk dat ik namens trainingsstallen en ruiten spreek dat ze er veel van opgestoken hebben nog ook vandaag. Naast dat de paarden heel mooi zijn gepresenteerd. Dankjewel Johan. En wij zien je ook graag over 3 weken weer terug met de presentatiedag, de derde van 3. Op maandag 17 augustus. Dankjewel. En dames en heren, ook het bezoekers dank voor de rust en de stilte aan de kant. En daarmee hebben de jonge hengsten zich ook optimaal kunnen laten zien en kunnen presenteren. En terwijl de laatste eigenaren zo dadelijk nog een toelichting krijgen over de presentatie van hun hengst, bedank ik iedereen voor het kijken en voor de aandacht. En heel graag morgen bij een ABFP wellicht. En anders op een keuring van het weekend. En anders over 3 weken bij de voorrijdag nummer 3. Dank u wel.